langs de kant lezen, die moeten onwaar knopen worden. Want voor het eerst in de historie zullen we dan toch nog beleven een sleepstart op Iepenwetter. Ja, we jonken us analist Elke Dijkstra hier ek de zaakkundigheid van skipper Douwe Visser, jeder van de Snekerpan. Douwe, in al die jaren dat je zield hast dit fenomeen ooit meemaken? Nee. Ik heb het echt. Het is echt heel bijzonder. Ik heb het nog nooit meemaken. Als je maar weer dat schutszielen, er zijn altijd weer ontwikkelingen in die je weer verrassen kunnen. Ja, het had vanzelfs alles te krijgen met die wedstrijd die jeder in Jennewoord net terugging koer. En het praat is vanzelfs op de Veenhoop. Daar ben ze in een bepaalde volgorde van start gegaan. Maar daar ben ze net finishen op noemer. En dus zou het oneerlijk wezen voor de scootjes die op de Veenhoop voor online. Die zouden nou nog een keer achterom moeten om het kampioenschap zo eerlijk mogelijk te krijgen. Nou, we hebben natuurlijk een situatie die in die zin wel wat pikant is. Want de nummer 1 van het klassement van nou, Jennewoord, en de nummer 3, gedeeld nummer 2, Grauw, die zouden op Jennewoord op plak 12 en 13 starten moeten ha. En het Jereveen Mikelix, die nou echt heel mooi op dat tweede plakje leidt, die is op de Veenhoop helemaal achterin starten. Die mij nou op Fjouwer. Die zou daar dus Joert mogelijk voordeel van haar kennen. Maar Elke, hebben het oer voordeel, kennen het daar hoe aan, want hoe maar we zo'n sleepstart op een beter eigenlijk zien. Nou, ik wacht je even deze straaljager. Dat is net een sleepboot die hier voorhangt, want we in die lijn gelijk berutsen. Want laten we het daar ook even door aan de lijn brekken, want dat zeggen we in Grauw al gebeuren. Nou, weer dat wat een ceremoniële sleepstart natuurlijk, net voor de wedstrijd. Maar dan doen ze een normale start. Dus zo het misleren. Het ken ik weer dat ze bovenop elkaar vallen. Dus die het nou toch ik alweer een beetje meer winners van de moon. Toch een fjouwer, draaien fjouwer. Of de sleep brekt, dan wordt er net opnieuw een sleepstart dienen. Dus dan beginnen ze gewoon weer opnieuw. Maar dat wie niet vraag leeuwt net. Want dat kwam trots flink terug wat ook aan. Ja, nou de vraag is dus nou steeds van de binnenaan, met die lotting had je eens een keer een heegnummer en een keer een leegnummer. Eén wedstrijd van die beiden is net teruggang. En wordt het kampioenschap daar oneerlijk van? Dat is ook de vraag. Ja, dat is in feite zo'n alle wedstrijden op zich staan matten. Dat is net onderhand doordat ze in eerste instantie al de Veenhoop uitzield ha. Daar weer natuurlijk al een heel soort protesten hoor en argwaasje. En daar ben ze dus bij de boei eindigt. Ja, die scootjes die hebben dus daar voordeel van gehad die daar voorin zitten. En dat was ze nou omkeren. Dus ja, ik vind het het is een creatieve oplossing, maar het loekt het kampioenschap wel weer wat een beetje in liekwicht. En hoe maken we dit dadelijk voor u zien, Douwe? Want scootjes, dit is nummer 1 van de Zuidwesthoeken. Die leidt straks voorop. Daarachter komt Ljout, dan Akkerum, dan het Jereveen en daarachter de Snekerpan. Enzovoorts. Op Tolve en Tretjen, Jennewoord en Grauw. Hoe maken we dat nou dadelijk voor u zien? Zij worden aan de maar opsleept en dan? Hoe werkt dat dan? Ja, ik weet het ook niet eigenlijk. Maar ik bedoel, ik vergelijk het maar gewoon met Jennewoord of met de Veenhoop. Hè. Dus ik pak maar even Jennewoord bij Gelieks. Daar is deze wedstrijd voor in plak om. De lijst dan aan de polder in de lange sleet en dan wist mijn sleepboot de ruimte inloekt als het ware vanuit het gebied waar je niet staat te kennen omdat het te snel is ten opzichte van de windrichting op dat moment. En dan wist de ruimte inloekt dat hij dan in Jennewoord de Sannemar. En als iedereen in de Sannemar is en iedereen een slagmaatje kent, dat er uit een auto waar je is, dan wordt er een gangje maken maar de sleepboot en dan komt er een sein. Meestal een geluid zijn. En dan wordt iedereen het eigenlijk loslaten. En die discussie die zit om elkaar vast middels een touw. En dat touw is de afstand die normaal gesproken ik tussen de badjes zit. Die op een polder die staan in Jennewoord en de Veenhoop. En dat touw was ik van die lengte. Dus je nou los, zeggen we. Ja, en daar komt het touw strak te staan. Maar is er wel eens misgang met zo'n sleepstart? Hoe gaat dat? Ja, heel vaak. Heel vaak, ja. Nou ja, zo vaak gebeurt het gelukkig net een sleepstart. Want het is natuurlijk wel Jermoer, daar willen we dat voorop stellen.
Maar zo nou dan gebeurt het dat er een touw breekt of net goed vast zit. De laatste keer is het eigenlijk net meer gebeurd, maar in het verleden toen ging iedereen zijn eigen touw en ik. Dus er waren er wel wat inferieure touwen bij. Ja, want dit zijn al hier touwen door de commissie. Mooi een labeltje erin en mooi merken erop die onleveren binnen. Hè? Ja, de SKS had om die onzin te voorkomen dat mensen alles weer opnieuw waren moeten en er skippen tussenuit vallen, zodat de hele startprocedure weer opnieuw moest. Hij is gewoon gedegen touwen beschikbaar besteld waar ik de afstand die de skippen hebben, dus de afstand van de bordjes onderling. Ja. Merk binnen dat moet op een bolder zitten. Daar wordt in principe toezicht op houden. En dus die afstand is vergelijkbaar, maar het moment dat ze aan de wal vastlezen en dan vanaf de wal staat er zo. Ja, dan wordt het dadelijk interessant, want we krijgen nou 14 scootjes op Riegen achter een sleper straks in de baai. Dan wordt er een sein, jong. En als ik goed inlichten ben, dan gaat dan de 1 minuut in. En dan, als die minuut uitteld is, dan mag je al je tegelijk los gooien. Maar dan mag daar even ons, want volgens mij als het sein komt, moet je gelijk losgooien. Ja, tenminste, als ze met vanmorgen op een routebespreking oren dingen nou praten wij, dat kennen natuurlijk, want we zijn heel creatief van hier, dus dat ken ik wel weer een creativiteit. Jerk hier een lietse kritiekpuntje. Nou, wat vind je van die? Nou, ik vind het op zijn gezegd wonderbaarlijk. Ja, hoe hier het oplost worden, Matt? Nou, vind je het gewoon... Nou, kijk, je punt 1 vind ik dat elke wedstrijd op zichzelf stuurt. Dus als een wedstrijd verkeerd gaat ergens in het begin van de reeks, dan mag je daar nou geen oude rekening meer voor plak vinden. Fijn op je aan woord, dat wordt heel vaak terug het publiek en ik terug uzelf trouwens. Als 2 wedstrijden beschouwt die om elkaar verskappeld zitten, nou in principe is dat net zo. Maar zelden binnen 12 zelfs in de wedstrijden. Ik kan niet begrijpen dat er enig misverstand is te zien in de loop van de jaren, omdat de nummers omwisseld worden. Hè? Maar vroeger wie het gewoon aan een koestik kwakje, viertje lotje, om die discrepantie eruit te halen. Hij is een van letter van, nou dan als dat viertje op 10 herst, dan krijg je 10 op de oren, dan compenseert het wat. Maar en 30 besteedt de indruk dat die wedstrijden iets met elkaar te maken hebben. Maar dat is niet zo. Er bent wel op zichzelf staande wedstrijd en die moeten op zichzelf staand moeten die goed afhandelen worden. Nou, en dan vind ik niet dat je daarvan de rekening lezen kan bij wedstrijden die volle vierder in het veld lezen. Want dat ben ik weer op zichzelf staande wedstrijden die hun eigen charme en hun eigen kleur hebben. En deze wedstrijd op alleen maar die krijgt nou een hele andere kleur. En die niet bij deze wedstrijd past. En ik niet bij de omgeving. Hè. Dit is een wedstrijd, de Broomwetter. En er komen hele hoge kwaliteiten. Ik ben daar vanmorgen op fijn op Jenne Woord. De meesten die hier hun sterke punten hebben, die worden nou los van het nummerwedstrijd op starten en los van het feit hoe ze in het klassement staan, die worden hier nou in beperkt. Er zijn meesten bij die accelereren makkelijker in nauwe wetters en dat soort omgevingen. Nou, die hebben dan hun voordeelhand en nou moeten die jongens die meer op het gromme wetters zich dus willen moeten hun uitleven kennen. Nou, dat werd nou eigenlijk van een stukje wat dat er niet in. Maar doos zoist accepteer de ongelijkens, want er zit dan, als je geen sleepsnap doet, dan ongelijkens in de uitslag. Ja, maar ja, dat is met elke wedstrijd zo. Elke reeks, als er een reeks is van 11 wedstrijden, ik al is het wereldkampioenschap, maar Olympisch kampioenschap of de Amerika's Cup, daar zit altijd ongelijk in. Dat begint om met weer en wien en natuur. En ja, die ben nooit hetzelfde, die ben ik niet programmeerbaar. Nee, maar ja, dat is hoe iedereen ermee omgaat. Ja. Het is natuurlijk wel zo dat er op noemen starten is, hè, dat is een feit. En net bij het boordje finished. Dus, ja, nee, maar dat werd een overal. Dan ja, precies. Maar doos zoiets van oké, dat is ik net goed. Dus nee. Maar daar moet je hier de rekening net alleen worden. Als je dat die wedstrijd in de Veenhoop punten in het ziel willen moeten hier. Nee. Want dat gewoon eigenlijk punt 2 gingen ze net op die met de finish moeten. Dat hebben elke fouten die helemaal niet hoeven. En die fout die rent nou door het hele schuutstation heen. Nou ja, dat had er al haast 14 dagen op. Ja, dat is, wij nemen het als sleepgate. Ja. Dat is, en dan hebben we het net door de baangate. Het sleept letterlijk het hele kampioenschap erop. Ja, dat is onaardig. Dat is gebeurd, dat is fout ging in mijn beleving dan, althans. En dan moet je tegen lid en nou neem je dat de hele 14 dagen. Maar sterker nog, dit soort creatieve oplossingen. Ik heb presidenten, ik heb verhoren dingen die we straks gebeuren hier door een jaar of 12, 3 of jaar of 4. Je weet er niet wanneer. En die moeten dan ik wel een creatieve oplossing krijgen. Want dan viel ik bij mensen zich benadeeld die voor of achterin zitten hier. Dan weet ik veel wat ze bloeien aan de gang. Het is gewoon niet goed. Maar het is een feit dat in elk geval de commissie wel een besluitnaam had. En een duidelijk besluit. Er is een sleepstart. En zoals nou binnen achter de sleepboot de baai van Lemmer rond invaren.
Ik vind het wel goed van het SKS-bestuur dat ze dit nou verdiend hebben. Omdat het toch sleept, het is fout ging. En dan moet er een overkoepelende organisatie wezen die alle belangen te boven gaat, die een besluit neemt. Wat mij betreft die dat niet wezen moet, maar ze het al dient. Maar het feit dat ze dat heft in hand nemen, dat is natuurlijk prima. Laten we dat voorop stellen. Laten we ondertussen even net vergeet om even te genieten van de beelden. Want dit zijn unieke beelden van zelfs dat ze hier op de Lemmer in een lange sleep de mar op lutsen worden. Ik hoop dat ze uniek blijven. Je wilt toch weer een stukje historisch kreun. Wij menen vliegen hier dat we eigenlijk van dag tot dag van de ene verbazing in oren voelen wat daar al gebeurd is. Dat oortreffen we nooit weer. Maar eerlijk is eerlijk, we gaan dit seizoen toch weer de nodige verrassingjes van de kiezen krijgen, hè? Ja, nou ja, de rol van de commissies en het terug of net terug in van wedstrijden is wel heel wichtig dit hier. Ja, Lemmer, mooi. De skipper Albert Visser die het Sinjeri viert. 40 hier zijn ze op palaver, maar ja, dat ik al een lust. Dromen lekker verder. Dan ken ik nog heel wat jaren mooi dus. Dan, ja, dat was de eerste 20 in de dauw. Ja, de Lemmer dus Joert hier in de sleep op bordje nummer 10 in de achterijn. Juster is natuurlijk een fantastische dag op wat zijn nummer 2. Maar dat tredde plak daar. En ik denk dat Albert Visser heel graag hier op zijn eigen thuiswetter werf wat zien laten wil. Ja, het bloedt toch een wonderlijke zichtje. Daar komt de hele vloot aan. Achter de sleper. Ja, het laatste scootje moet helemaal vrij wezen vanzelfs, maar alle keer op een mar wezen. Misschien is het heel vroeg wel eens gebeurd. Dat weet ik niet, hè? Want zo oud ben wij niet. En gelukkig niet. Nou, in uw historie dan. In uw historie is het dan nooit gebeurd. Meisje weer een huiskamervraag. Ja. Misschien dat het vroeger ooit dan Sieltjes ik een gedeelte van de wedstrijd in de werkhaven. Dat heb ik nog wel mooi kunnen van overleven. De Leute in tonnen, ik wil in de werkhaven. Dus in die tijd, zeg maar de... Dat is de werkhaven, daarachter nou helemaal bij het Grutte werfgebouw. Hè? Dan zielst hij al tussen de pieren. Ja, dat is vroeger was geweest. Dat heb ik wel uit het overleven. In de 60 jaar. Daar ben ik nog maar foto's van dat ze er weer in de waai komen. Nou, maar jij het graag. Je kunnen insturen, Twitter, je Facebook, stuur het maar op. Is er jeder een sleepstaat west op de Lemmer? Op Iepenwetter. Op Iepenwetter. Want we zullen nou al hier gaan. Hier natuurlijk, hier ben ik een heel soort skippers die verdeeld binnen over deze manoeuvre natuurlijk. Heb ik nog muiterij verwacht je, Douwe? Wat denkst? Nou, ik denk het net. Nee. Natuurlijk. En daarom is het goed dat de SKS-bestuur deze beslissing autonoom genomen heeft. Die mening van die skippers zijn afhankelijk van hun plek in het klassement natuurlijk. En dat is logisch. Zei jij dat ik te wijzen, die mensen die strijden van zichzelf, daar is het hele jaar bezig. Ja. Dus die helle nou ik het ondersteunen kan op allerlei gebieden. Tactisch, politiek, meningsvorming. Ja. Dat is logisch. Ja. Maar die kan je in deze ik niet serieus meenemen qua mening. Maar dat moet het bestuurd worden. En dat is ik een goed ding. Ja. Zul ik net zo lang met worry. Want ze zullen een beetje op de midden van de maart denk ik losgooien. Wordt er nou helemaal in de wienlijn? Wat is het veiligst? Of hele wien? Nee, in principe wordt rug in de wienloop lukt. Oké. Ja. Dat iedereen in de rug achter elkaar leidt, dat ik geen slagen naar bocht niet lees, maar ik niet, dat was vroeger ik nog wel eens dingen. Daar heen ze de klok ik natuurlijk ik maar in en dan doen we proberen het op het laatste moment waarvan ze dachten dat het ongeveer een beetje gebeuren zou, dan gingen ze nog gauw even een grote halen op helm houden, om bak bestuur uit te vallen, zodat ze jeder even een kant uitvoeren dat ze correct de wind van een vooral lissend schip langs krijgen kon, maar als dat nou geconstateerd wordt, dan moet in principe is die man disqualificeerd, weet ik niet, maar dan moet in ieder geval achterom opnieuw beginnen. Ja, hier zal ik wel een stukje spanning zitten. Want Grauw, bij nummer 13, hier naar lijst in deze sleep, vlak achter grote concurrent Jenne Woord, die had er vanzelfs alle belang bij om zo gauw mogelijk uit die riegenwij te komen en het vrije wetter op te zieken. Maar zij lezen op voorhand nou een mooi eind achter die andere grote favoriet, het Jereveen, wat op het 4e plakje leidt. Nieuwsgierig hoe dat dadelijk uitpakken zal. Het komt dan even aan op de Lierenman en de mensen bij de fok hoe vlug ze het spul overeind krijgen kunnen. Want daar leidt ik een stukje winst, hè?
Ja, zeker. Nou ja, die jongens bij Jenne Woord, die zijn uitermate getraind erin. Dus die oefenen er heel vaak op. Dus die hebben het spel altijd hut omheen, snel omheen. Ja goed, je vallen je direct wel weer in de ronde, dus het is iets minder essentieel als in Jenne Woord en Veenhopen zou het hebben. Natuurlijk is het van belang dat je dat spel zo hut mogelijk omheen draait. Het is trainbaar. Ja, het is trainbaar. Ik had het vroeger altijd als onzin beschouwd, maar op een gegeven moment begon het toch een factor te worden. En toen ben wij direct wel begonnen te trainen. En in het begin zitten we op een hartstikke minuut. En toen we een uur verder weer, dan zitten we op 38 seconden. Toen we alles boven. Dus het is wel heel erg trainbaar, ja. Nou ja, als we dan de sleep even sjuggen, 14 scootjes, al is een beetje 20 meter. Dat zal nooit een soort schillen. En dan een 10 meter ertussen, dan zit je toch op een 420 meter, wat gewoon al tussen het eerste en het laatste scootje zit. Dus ja, dan is een even jerdere turenweg. We sjuggen wel dat ze hele wind zitten. De wimpels staan heeks op de skippen, dus ze matten nog even omheen straks. Ja, en de track and trace is ik in beeld. Team Steven van der Bles vanuit de jouwere regiekamer. Ja, hier sjuggen we het mooi. Maar neem er maar een foto van, want Douwe Visser had zijn uniek en ik denk dat het nooit weer voorkomt. Ik hoop het. Hij hoopt het. Ja. Nee, dit wordt een heel interessante wedstrijd voor het klassement. Kijk eens, Grauw en Jenne Woord, die man die kennen elkaar tot in de hier in de zin, want die hebben heel wat mannen op. Dus die kennen elkaar heel goed, dus die moeten elkaar nou constant in de gaten houden. En ze weten eigenlijk van tevoren al wat de oren dwang giet in een bepaalde situatie. Want nou ja, ze hebben een hele leven met elkaar zield en Jemmeke zield. Dus het wordt heel interessant om te zien hoe ze dit soort dingen oplossen gaan. En hoe ze met de spanning omgaan. Ja. We sjuggen de lierenmeesken nog net kleersteen, dus dat shirt, of tenminste ze staan er wel bij, maar nog net in starthouding. Nou, ik meende iets op te vangen van de Monopalaver dat er inderdaad een sein komen zo en dat er dan een minuut ingang. Maar misschien, ja, want dat zou wel een logische verklaring wijzen kennen nou, want dan kan iedereen de stopwatch namelijk indrukken. Ja. Ja. Want hoe moet je nou controleren dat er net iemand te betiet is hier? Dat is echt een tour voor de jury om dat bij te houden. 14 scootjes, hoe meer dan 400 meter verspreid en waar is wol of net te gauw? En te gauw in de zin dan van het touw los te gooien, hè? Want we net door de lijn heen, want dat is weer een orendefinitie. En als dat al gebeurt en het wordt constateerd, en er zitten natuurlijk een heel soort boordjes erbij, maar ja, bij alle 14 in, het lijkt me ik wat moeilijk. Ja. En als het al constateerd wordt, dan moet je achterom sluiten bij de rieren. Je zult dan oorroppen worden, het bordje zal er wel bij komen. Maar ja, het blijft een beetje improviseren. Het wordt Het is voor creatief. iedereen. Heel creatief. Creatief oplemmer. Ja. Cursus 1. Ja. 2. Nou ja, in een tak van sport die zo traditioneel is dit eigenlijk wel baanbrekkend. Ja, dat wel, ja. Ja, nee. Strafenlemmer en het Lietse pierke. Een soort meesken. En het belooft ik een mooie wedstrijd te worden, want laten we het eens even over het waar hebben. Het is wat bewolkt, maar het is warm. En er stond van de morgen een windkrachtje 3. En die zou aannemen tot 4, mogelijk wat tot 5. En hij is al wat meer worden, maar ik denk dat toch een windkracht 3. Maar mooi zichtbaar. Dus daar zit net al lezen. Wij zeggen ze krijgt op de kotterbaan A. Gaan we het ik nog net doorhouden. En dat is de gate bakboord om. En dat is altijd een lastige bij de boppetonnen, want je had de uitwiek net. Nee. En de uitwiek is dan dat je even een stukje met bakboord opsturen kan en gotje litten om de bakboord skippen met tussen te litten. Maar de gate hebben we nog net gehad van de week. Wat vind je ervan? Wat is die bevinding met die baan douwen? Ik vind het een hele mooie baan. Voor de wedstrijd is er vaak beter. Hè? Met wel redelijk zielbewijzen, met geen gevaarwijzen, met gijp en met winkracht 5 zou je dan zoek hem net van. Maar onder andere omstandigheden, dus zeg maar tot onder 4 uur, 5, zou ik het maar heel gauw in lezen. Want wat je nou dus heel vaak zeggen,
is het feit dat de wedstrijd na verin van 1 of 2 cruiserakken vrij saai worden. Omdat de voorsten het makkelijker de rest van het veld verdedigen kennen. En mijn gate is dat volle ingewikkeld voor de voorsten skippen. Dat doet het langer interessant, denk ik. Oké. Ja, wilst de sleper een hoeken kiest. Zeg je nou voor het stranddeel, hij zal hem dadelijk omheen sturen. Daar is de ruimte in de lengte van de mar in de baai om al die scootjes in de wind te krijgen. En als we daar een keer binnen, die 400 meter de mar op, dan denk ik dat het startschot dichter in de buurt komt. Op het track en trace is dat heel mooi te zien nou, dat ze nou heel mooi op lijn achter elkaar liggen. En daar staat dan een denkbeeldige startlijn. Misschien kunnen we even schakelen naar de track en trace. En dan zorgen we de lijn werd de scootjes hinnen lutsen worden matten, want dan lezen ze alle keer in en wien op. En dat is het witte lijntje, want die rint terug naar de eerste bopperste tonnen. Die leidt terug in de wien. En dan hebben we de volgorde. Ik had die al in zijn geheel eens even opneemt. Volgens mij net vreek, maar... We kunnen ze nog eens een bedel rennen, want helemaal vooraan de eerste achter de sleper, dat is de Zuidwesthoeker. Daarachter Ljouwert, nummer 3 Akram. 4 het Jerevingen. 5 de Snekerpan. 6 de hele mannen. Zoon Drachten. 8 wat zijn. 9 Langwar. 10 de Lemmer. Alve de Jouwer. En dan de favorieten op 12. Koprenner Jenne Wout. Daarachter nummer 2 Grauw, titelverdediger. En als allerlaatste in de regen het scootje van Huzem. Wat is nou wichtig? Beide turen maat omheen natuurlijk, maar als de fok te betiert is, dan valt het voort. Nou, wat is de tactiek? Nou, ik hing er een beetje van het plak al West 16 in sleep. Maar het is wel een zaak om nou zo gauw, als je de rust terug in de wien opsleept, rug in de wien op kerst net zielen. Dus het is heel belangrijk dat je een kant overvalst. En als ik nou zelf daar zitten zoeken, dan zou ik in dit geval verkiezen om stuurbord voor te vallen. En dus ik ga maar de vak omheen, bak gewoon een beetje dat de stuurbord voor valt. En het zou uiteraard zo vallen het mogelijk mooi, maar de prioriteit lijkt nou bij de vak. En dan kan je hoe bak bij die tonnen komen. Hè? Want als je de oorkant schrijven, dan komt de stuurbord bij die tonnen. Nou, dan krijg je het probleem wat Elke kreeg benoemde. Dan zit je aan de verkeerde kant van alle drukte die er toch weer ontstaan hier. Dus ik zou nou kiezen van omheen, hoe stuurbord voor vallen, de slag zo stuurbord zo lang mogelijk maatje. Dat zeker wie dat ze in één keer op bak bij de oren in de kist. En als de kans als die vak te snel stiert en nog geen druk in het grutzeil hast, dat is te volle trof valst en op het oren scootje valst. Ja. Dat is, ja, dat... Nou, dat is strong op. Ja. dat is altijd een heel licht gebiedje, tin lijntje, waar die manoeuvreren moest. En dat is heel lastig, want het gaat altijd heel hectisch. En dan moet je toch de communicatie, maar die jongens die onderdraaien binnen het voordek en de schipper die moeten dan toch nog in stand bloeien, min of meer, om dat soort problemen inderdaad te voorkomen. Dus dan op tijd werd die fok los. Ja. Goed zien wat het schip doet. Ja. Wiel ze het net zo lang met Warrisil, denk ik, want de helft van de sleep leidt nog een lietsen rug in de wien. Ja. De touwtjes zitten nog alle keurig vast. Het nota gaat het nog goed, hè? Ja, het nota gaat het goed. De omstandigheden ben ik nog wel gunstig voor. Dat het juist net baden wie ik vanzelfsprekend. Ja. Dus de mooiste sleep staat hier wel wat jongen. Ja. Misschien geven we de hele middag wel wat terug. Dan, Ik heb een nieuwe traditie opgelegd. Ja, je krijgt toch ik weer een nummer 1 en een nummer 4. Dus eigenlijk is het resultaat haast hetzelfde. Ja. Nou ja, we hinten hier krijgt al hoe meer opties hè, van wat is er al mogelijk in deze vloot, hè, in het kampioenschap. We gaan ook vaak wedstrijden van dik 2 uren. Je gaat een finish houden en het eind ergens. Maar ja, is er misschien net wat te zeggen voor in de toekomst? Start maar 2 keer. Maar je ziet liever 2 korte wedstrijden dan 1 lange. En dan heb je 2 keer de kans om eens een keer te herstellen bij de start. En dat maakt het, denk ik, het eindklassement een stuk interessanter. Nou ja, juist die in het laatste wedstrijden op wat zijn ik dat er in het laatste uren net zoveel meer gebeurt. Nee. Dus het zit met deze scootjes heel tijd meer in de start. En dat soort wel interessante maatjes. Maar laten we ik nog even opnemen dat het de Ljouwer terdaai is. Het is het commissie Grauw die de dag organiseert. Het
De wedstrijdcommissie is wel in handen van de 7 wollen. Zeggen Jaap Frankenaar achter op de sleeboord staan. En die voeren de wedstrijd uit. Maar het is Joert Ljouwert erbij. En Willem Zwager van Ljouwert hier in beeld leidt op nummer 2 in de sleep. Dus die had een mooi uitgangspunt. Ja, En al treiden. Ja, heel bijzonder. en juist er een baaldijver zelfs. Ja, Hè, maar- want had je op wat zijn eerste worden en daar later wil je 14e, dan had dat grote consequenties voor de kans in het klassement. Ja, daar zegt ik heel weinig wisselingen eigenlijk juist terecht. Gezien het verloop van de wedstrijd, hè, de lengte van de wedstrijd, is er verhoudingsgewijs weinig wisselingen geweest. Want ja, het was wel vrij lange rak en dat is mooi. Maar ja, de slagenlijn vrijwel heel gauw heel duidelijk op bepaalde kanten. Dus daar kerst eigenlijk nooit uit die terrein verskippen bij, want dat levert eigenlijk altijd verlies op. Dus ja, als dan toevallig lijst was dan wat verenigd, maar hun hier wat problemen bij de stad samen met Dracht, heb ik goed herinnering. Ja, zie het Nou, niet, dus, maar- ja, dus dan zit Dirk Drekkel achter en als het hele wedstrijdbeeld is dat skipjes als een treintje achter elkaar aanvaren, ja, dan komt het dan maar niet meer mooi. Nee, de krachtsverschillen binnen een stuk liet er aan. Ja. Bij de verschade formules die er al heen binnen. En dat had als consequentie dat je net met samen een scootje had wat er helemaal bij wijs hield of er helemaal achteraan hangt. En daar is het schot. Is dat nou een minuut? We zullen het even zien. En ik denk dat dat een minuut is. Ja. Die hebben wij dus net klokt. Dan geven we maar even... dan haast het toch gelijk. Nou, jene man naar de Lierenta. Nou wordt iedereen... Ja, we horen de klok even aan die hier op een computer is. Ja. Dus nou staat iedereen klaar om binnen een minuut straks de tuigen omheen te hijsen. En Sjurwik op de track en trace dat ze alle hier jocht in de wien lezen, de scootjes. Ik ben wel heel benieuwd hoe dat gaan zal, want normaal leef je naar het opdraaien van die turen taag. Ja, want als je een fijn op je en woord bent, dan ben je er heel erg gefocust op en dan ben je ermee bezig, die doet dat dan heel snel. En nu leef je toch wat in een aparte wereld. Ik ben benieuwd dat er nou wat meer dingen verkeerd gaan met het opdraaien. Wat doet de sleepboot dadelijk? Leidt hij hem dadelijk stil? Dat de spanning van de touwen aangaat? Of houdt hij nog? Hij houdt een lichtgankje en dan gooit er hem los. Maar laten we even naar de start gaan, want het is nog 10 seconden. Ja, nee, daar is het al. is het. En daar is al de fok omheen. Mooi de haan. Het triet zit wel op een lier. Maar dat wordt we verderop onzetten. Deze man houdt hem gewoon even in de hand. Nou, Sjen, hoe het komt. Oeh, dit is even spannend. Op alle scootjes moet nou heel hard werken worden om het tuig erbij te krijgen. De tweede man staat al klaar om de lier uit te nemen. Complete versoeringen in de spieren. Die man moet even bijkomen. Even uit hiermee. De tweede man staat klaar. Eventueel de derde ek. Want hier goed bijkomen. Dat is cruciaal. En we zien al grote verschillen. Ja, oh, dit is toch een Ze plaats. wapperen je beide kanten uit. Dit is synchroomzwem, lijkt het wel. En dan mooi scootjes. Als wie het regisseert. Dat lijkt wel een toneelstuk. Ja, het is, Krijgt ons als opera. Doe eens links, doe eens rechts. dat is ballet. Ja. En dit- Ballet in de Lemsterbaai. Waar En hier dit toch? zullen we nou even drachten, liek het een beetje moeite te hebben het spul erbij te krijgen. Die bleef wat in de midden lezen. De Zuidwesthoeken, die volgt hier opdouwen, die gaat oer stuurboord. Maar ik, Jappie, die zoon, die skarrelt er al mooi bij. Ja, ik hoop dat we de bek van de gaffel in de west hebben. Want het, ja, Ja, Ja. die zit er nou bij. hij duurde wat lang voordat er een nokker bij hier. Ik denk de gaffel kan er wel eens neer zitten, maar het valt me gelukkig mooi. Ja. Ja, hij had goed luisterd, hij valt op stuurboord verdirect. Jereveen en Akrum, die op treien en fjouwer starten binnen liggen daar. Zuidwesthoeken, die hier het beste lot, die starten vanaf plak 1. Leidt dus de dichtste bij de hege tonnen. En een pad van de vloot, hier mij ek mij grauw en de lemmer, die kiest de orenkant, de orenslag. Nou, laten we constateren dat de sleepstaart op Iep en Wetter slagen is. We zorgen geen onvaringjes, alle viertjes goedjes hebben tuiger mooi bijstaan. Dus Dus ik net in een draaien. en we Dus zorgen geen gekkigheden. Er gaat nog wel een vak bij wat zijn met nog even trots zetten worden. Maar iedereen had de gong erin en is nou weer bestuurbaar. Hè? Ja, nou kan de wedstrijd echt volledig beginnen. Nou Ja. is iedereen weer, Ja. weer helemaal in beweging. En de schip kan weer bediend worden, zet het jet. Dus de sleepstaat is prachtig leuk. gaan we dat onderwerp in elk geval afsluiten. Ja, Deze 14 dagen, dan kunnen we nog even uitzien. tje. Daar is Ljouwert. Lauwert is ik nog een beetje bezig met de vak. Ik ken nou een Ik pitjes ken nog bij. een pitdosjes bij. Maar hij gaat wel. Eerst maar naar die tonnen.
En ze hebben nog in de hand natuurlijk. Ja. En ze loeken met de hand omheen terwijl ze het normale pelier je. Blijft en eindje maar de balier, ja. En dan wil het nog wel eens op een lier wat net mooi op een trommel draait zitten natuurlijk. Ja, daar komt het. Ja, op de naast rijtje en in het camera rijtje. Ja, en dan moest alles weer afwikkelen en dan moest alles weer opnieuw. En dan moest met de hand dat ding moest hier voor. Want, Ja, en er staan krachten op. ja. Want En jou het is is die- hier nummer 2. En die is toch een beetje aan de andere kant bedaren als de Zuidwesthoeken en Akkerum en het Jereveen. Dus ik ben benieuwd hoe het dadelijk uitpakken zal bij de eerste bopperste tonnen. Ja, dat is heel spannend. Welke kant wie het beste? Ja? In elk geval ha Grauw en Jennewoud beide een verschillende koers. En dat maakt dit duel natuurlijk extra bijzonder. Dat maakt het nieuwsgierig. Ja, dat maakt het mooi. Ze beginnen litten elkaar nou eerst zielen en dan zullen ze gewoon op basis straks van snelheid wie de grootste kans deze dag krijgt om voor de ene of voor de andere te wijzen. Hè? Want de eerste ton is heel erg bepalend. Dus wie van de beiden het eerste bij die boei is, ja, die heeft dan toch een. Dan is het wedstrijd net zield, want dan doet het er nog een heel skocht uiteraard. Maar dan begin je in ieder geval goed. En ik weet niet, ik geloof dat Gerhard nog een licht stukje voorstiert in het klassement qua punten. Dus, Ja, een hele beetje. dus, Het is, het is voor Grauw wel, het is voor Grauw wel essentieel dat ze het ver Jennewoud eindigen. Al is het maar 1 punt. Ja. Dan het verschil is minder als 2 punten. Ja, 1,8 leuk. Dat, als ze dan vrij varen kennen en ze bloeien er 1 plakje voor, dan wordt het verschil toch weer een beetje liedje. En dan wordt het toch hartstikke spannend op het lijst. Hè? Ja, die man die weet nou waar ze voor zielen. Want ze moeten nou elk puntje verdedigen ten opzichte van de concurrentie. Want 1,9, ja wat is het? Het is eigenlijk niks. Op zowel Jereveen als Grauw. Dat is nog de voorsprong die er oerbleun is voor Jennewoud. Nou, dat ze juster dus als Saande eindigen. En dan zullen we de nummer 1 in de sleep en de nummer 2 in de sleep. En dan is dat toch al een behoorlijk gat. Hè? Dat is net meer dit 10 meter daar ze om elkaar vastzitten. En komt ik Akkerum en het Veen al op Willem Zwaarhoorn. Ja, en die besluit dan maar wat jetter te draaien. Kan hij dan straks, kan hij nou de tunnel aan? Dat zou al wat bijzonder worden. Hij zit wel in de lijn, ja. Want der boppen lezen toch Akkerum en Veen die ben toch wat verder terugzetten. Helemaal tot onder de reden boeien staan. Maar de Woudergemaal op de achtergrond. Al wat hechte verschil hier. De Veensters die juster in eerste instantie zeggen dat Grauw skraler zielekoe als zij. Grauw kwam ik heel tijd een beetje dichterbij in die kruisrakken, maar in het laatste pad gaan ze zelf wat ontpuzzelen in West, ontsleutelen. En heen ze dat we varen maar. Laten we net vergeten, hadden we vleen hier er nog even bij pakken, dat de Lemster bij Doe het domein weer van Sietse Brouwer 2 keer een eentje zielen. En die stierde toen weer helemaal bij voor het kampioenschap, hè? Dit hij nou ook trouwens nog steeds. Ja, die man zielen hartstikke goed. Zuidwesthoek, ken die de tunnel aan? Dat liep het erop. En dan zit er achter Akkerum. En er helemaal onderin de Grauw. Jaren wij hier een luchtsignaal, een luchthoorn, maar dat zal wel net van de commissie zelfs komen, maar van een plaatselijke fan. En hij toffelt er lekker terug de Zuidwesthoeken. Hij had een mooi gangje. Ja, dat moet je een beetje treffen. Hè? Ja. Hij krijgt het stukje weer aardig druk. Ja, en als je dan tonnen krijgt, Wolf krijgt niet door in de keer dat hem krijgt, helpen om hoe de streep te komen, om zo maar te zeggen. Ja, hij rijdt het makkelijk. Zuidwesthoek, nummer 1 in de sleepstart. Ik als eerste om de ton en gelijk al een mooi gatje. Ja. Hij had niks hoeven te doen om een oor. Hij hield de wien, die er weer die koe hij in de, maar het wat er zelf voor. Hij hoefde niet te wachten en hij hoefde niet te draaien. Dus hij kon de wien helemaal gebruiken zodat hij hem aanboden kreeg. Ja, en als dit zo teruggeeft, zodat het nou leidt, dan horen we die volgorde van de sleepstart. Want als Leeuw het hem ken en tweede worden ken, Akkerum Traaien en Jereveen Fjouwer, dat zullen we nou dadelijk even zien bij de tonnen. Lijkt het erop dat, ja, dat Willem Zwaga de tonnen ken. Maar dat is natuurlijk ik nog even. Hoe rap is Akkerum bij Ljouwert? Want als het hem onkist, maar krijgt op laatst nog even de smarrige wien. Maar hij is tegenag bij de tonnier. Willem Zwaga, die zielde je meter te volle. Zegt dat die oren een beetje oerzield hielden. En komt je toch als tweede weer om de tonnen heen. Ik moest heel mooi zien dat
dat Willem dat Akker een beetje meer wien hier als Willem Zwager. Hè? En dan krijgt ze toch gewoon een beetje makkelijker om die tonnen te rennen. Een beetje meer wien. En dan zullen ze maar een paar meter van elkaar houden en toch het ene meer wieners door. Dat zijn van die dingen. Koe ik een beetje rommerzielen, Ja. hè? Dat jouwt ik een beetje meer snelheid. En als het zo blijft, dan is dit scootje de nieuwe koprenner in het klassement. Dat begint wel heel betiet, Joris Freek. Ja. En tot nu toe had ik nog altijd gelijk. Ja. Ik heb geen hoe lang is gelijk gehoord. Het Jereveen ken je van zelfs Joert een Ja. hele goede slag slaan. Het is wel hun wetter, hè? Dat hebben we Sjoerd vorig hier. Dus als ze Sjoerd maar een heel stuk dichterbij komen, dan is het morgen alles weer eten. Is er nog een kandidaat extra bij komen. Ja, dat wordt wel een heel mooi kampioenschap. De Lemmer. En de jarige Job van vandaag. Ja. Maar die zullen we nou al. En die hier start nummer 10. Dan is het de Lemmer En die, daar hebben we Jenne Wout ook al. die zit op tolven. Dan is er toch al wat verschoot hier in die middenlijn. Ja. Nou, dat is mooi. En dat maakt het de wedstrijd vanzelfs alleen nog maar interessanter. Ja, straks was er net oors meer een sleepstart, maar ze me rekenen niet. Denk je dat er wou zijn? Ja, De we sneakerpan die we van Watje 5 aanzetten, maar die had je toch al een stuk of wat scootjes voorgaan laten matten. Ja, die scootjes kwamen van de andere kant van de mar, hè. Ja, daar zit blijkbaar meer druk. Maar ik had nog geen geest, jongen, van Grauw. Komt er gewoon. Die zit... Dus die had hier het... Oeh, je maakt hier helemaal erachter. Del. Valt hier een gotje? Ja. dit Al is wat. Huzum. Maar Huzum, die maakt hier even een paar plakjes beliers, ja. Ja. Hoewel die natuurlijk wel gewoon van Watje 14 aankomen. Dus eigenlijk Dus het heel goed. heel goed zielt haar. De goede wienhand, maar krijg je Daar het. is Grauw. Die kan er tussen steken. Ja. Maar Grauw in de middenmoot. Ik van Tretjen aan naar de middenmoot. En dan krijgen we hier meer verschoningen dan ik eerst verwachtte hier eigenlijk. Ja, nou, het kiezen van de kant is wel bepalend geweest. Hè? Dus juist dat Gerhard hier aan de andere kant als scootje van Grauw. Ja. Of met Suzie en Wout. Ik zie Gerhard omdat ik hem heel goed ken natuurlijk. Maar het scootje van Jenne Wout, dat had aan de andere kant kozen het Grauw. En dat is juist direct het verschil wat dat oplevert. Die ene kant van de maar of de andere kant van de maar. Dus er is iets meer druk. De vlaag laat iets gunstiger soms ten opzichte van de tonnen als de andere kant van de maar. Ja, dat is ontzettend bepalend. Maar dat weet je niet eerder is dat je die route in je keer shield hebt. Hè? Grauw, die weet nou ik dat die andere kant beter is. Die zal waarschijnlijk de volgende keer dat hij weer omheen gaat proberen die kant te pakken. Die wordt al druk lucht terug Grauw. Zie ik het er even boppen te komen. Wordt het Huzum. Huzum die stuurt hem erachter Del. En hierachter komt wat zijn nog. Wat zijn hier bordje nummer 8. Is helemaal naar de achtereind daar zakken. En zit je dan nog wat achter of hebben we nou de meeste hand? Nee, ik denk dat Ik denk dat er nou, ja, daar hebben we lang war. Ja, wij meestal naar voren gaan, maar ik meestal naar achteren. Hè? Want dat was een, Lang war die komt van Njogen af. En die is nou toch aardig naar achteren zakken. ik weet jouwer ergens in het middenveld omheen. Dat is jammer. Hier wordt al aardig duelleerd. Pieter Meter, het Jereveen en Ljouwert. Duim bij elkaar. Nee, die onderste tonnen daar. Dissen onderin waren net zo volle. Nou, we hadden erbij West. De primeur, de sleepstart op de Lemmer. Een nieuwsgierige situatie. En ik ben heel benieuwd hoe dit uiteindelijk uitpakken zal bij de finish. Ja, dan kunnen we constateren dat na de eerste boeironding Lemmer hele goede zaken die hij had. Die kwam van plakje 10, maar ik Jenne Wout en die is interessant voor de podiumplakken op Vreed. Die is van een 12e plakje naar een zandenplakje zield. Dus die had een hele klap maken. En die klap moest ik gelijk in de wedstrijd al in het beginmaatje. Dan laat alles nog wat bij me hoor. Ja, als het te lang duurt, als de vrijheid krijgt om die keuze te maken, dan komt ze er meer voorbij. Nou krijg je nog situaties met skippen onderling die wat elkaar optrouwen. Nou je derk een beetje mazzel. Maar ken ik pech wezen natuurlijk, maar dat kan heel erg beïnvloeden. En de
eerste onderwindse ton, straks de eerste gijpton, is vaak ook altijd weer heel belangrijk. Want dan zit alles nog bij elkaar. Want zeg maar, het is Akkerum die al naast Ljouwert zit en het veen naast Akkerum. En dan zullen we de baan er even bij pakken. Straks is het scootje van Veen. Het Veen, als die binnenste leidt, dan had die voorrang op deze twee scootjes. En boord om boord, we hebben het van de week als jij er over. Dat is, als je nou achterover het helm houdt, zeg je straks in de Ljouwerters. Dan zeg je het oren scootje, daar zit geen loft of wetter meer tussen. En deze scootjes verbinden elkaar. Dus Akkerum met voorrang aan Veen, Jan en Ljouwert aan Akkerum. Maar dat zit pas in bij de 12-lengte cirkel bij de boei. En die zeggen we op track en trace. Heel mooi. Dat is het gele lijntje om de boei heen. En daar beginnen orenvarrangsregels. Ja, hierachter, daar zielt grauw op plak 11. Dan ben ze wel 2 plakjes naar voren skarrelen. Maar voorlopig binnen zij de verliezer ontnota, want zij zeggen en Jennewaard en Jereveen een heel eind voor haar in de vloot. Dus er is voor Douwe Visser van Grauw nog wel wat werk aan de winkel, Jere. Ze vallen mogelijk de skeer behind, want laten we net vergeten dat er nog 2 dagen komen. Nog een dij de Lemmer en de slotdijver zelfs op de Snitsermar. Er kan nog van alles. Maar hij zal het god net te grut gaan wollen. Wils nooit de straaljagers, nou de helikopters een onval op Lemmer door, ligt het wel. Ja, daar er is al de paratroepers even een ommetje. En dan zullen we straks zien, komen ze bij de gele cirkel van op de track and trace. Die houdt on dat het 2 scheepslengten is. En dan lijkt het toch dat Ljouwert voortroen is bij Jereveen en Akkerum. Ben die nou vrij voor? Heb ik nou de goede banen voor? We zielden toch baan A? Oh nee, we zielden baan B, denk ik. Ja, dit van de week al een klassieke fout. Dus ze... Nou, dan Ljouwert leidt binnenst. Dan leidt Ljouwert binnenst, dan draait het verhaal om. Het verhaal klopt nog, maar dan met orenboord. Even voor het gemak voor de show. Dus alles wat zijn is, draai het maar om. Ja. Bloed bijzonder. Geert Joet al raar. Ja, nou. Ja, Willem Zwaga die zal toch nog wel eens een beetje balen van die dij van Juster. Want hij hier hem zo mooi weer naar de top van het klassement daar zielt. Op wat zijn, naar dat eerste plakje. En zakken een dij letter weer helemaal naar 14 ta. En ja, neemt voorlopig even wat afstand van het podium. Maar het is nog net uit eten. We lieken nou 3 favorieten oerhouden te hebben. Jennewaard, Jereveen en Grauw. Maar vlak ze net uit. En dan binnen waarberichten toch een iets beetje oors dan ze verzijn hier. Want ja, ik kan nog net constateren dat die fjouwer er staat. Helemaal net, die uitzitters niet 4. Maar die zoen er ik haast net komen. Maar het gaat redelijk gemoedelijk hier het wetter. En jij wordt de bovenste tonnen versleept. Dus de wienrichting zal ook wel een beetje verloren wijzen in Tusken. Dit mei, hè, in de wedstrijd. De commissie had het recht om de baan aan te passen onder de omstandigheden. Zolang het er nog een schip in de rak zit, dan mag je dat. Ja. Het schip in datzelfde rak zitten. Ja, het schip ging nou naar het tweede rak. En dit biedt de tonnen van het eerste rak, dus die mag je dan onbeperkt verschouwen. Ja. Nou gaan ze naar de tweede poort daar, in dit geval de linkerpoort. En dan mag je nou die tonnen niet meer verschouwen, die bovenste tonnen van dit rak. En dat is het mooie, dat is het mooie van die zandloper, dat die schip in een bepaalde rak zit. Zo krijg ze de bibbel 3 rakken waar ze het waan kennen. Er is meer... Dus je kan het aanslepen. Ja. Het is hier toch een sleepdij. Dus. Ja, de sleep staat. Sleep maar de boeien. Van het publiek is prachtig dat ze zo technisch strong del komen. De hele mannen meldt hem op plak 5. Zit in de sleep op het 6e plak. Ik ben nog iets beetje naar voren skarrelen, maar ja, de Lemmer. Ja, dat is goed op tussen. Ja. Die is gewoon van het zien naar 6e gang. Ja. En Albert Visser die denkt, ik begin mijn feestje maar vast hier te vieren. De jongens zeiden we wel terug. En ik jou mezelf nog even een cadeautje. Ja, ik heb vanmorgen even mijn app over de telefoon. Ik zei, ik heb geen cadeautjes voor je, maar die moet zelf maar verzorgen. Nou, dat is aardig met handen. Ja.
Meestal luister ik al in de dag. Ja, uiteindelijk wel. En daar de Chinook, of hoe spreek je dat uit? Ja. De helikopter. Grauw en Drachten. Wer Deunbiedelkoor. En dan hebben we de positie 10 en positie 11. En dan mij was zwaar dat je achter de kont langs draaien kennen, want anders kan er nog weer een hele vloer tussen stekken. Ja, als je hier bij Grauw ik aardig de remmer op om, Ja. om erachterlangs te Ja. snijden te De kennen. puts erachter zeker, ja. Ja. Ja, mooi. Mooie actie. Ja, de hoesdouw is er geen zin om te leren. Zelfs, Nee, maar, nee, dat is een zeer ervaren man. Ja, hij kent alle trucjes, kennen we wel. Ja, ja, ja. Laat ze er net binnen, verzint ze zelf al. Nee, zeer bij de hand te zielen. Dat is altijd genoegen om naar te zien. En dan sjurren we daar de tweede bovenste tonnen van het zonglas in de Zuidwesthoek. Ja, hier ligt het. Ik wil net zo volle muziek in deze baan te zitten, want het is in je slag naar de polderdiek daar. En daar loekt die wien ik altijd wat, hè? Ja, hoe dichter bij die dik, het hangt een beetje van de wind richting aan, maar meestal als het zuidelijk is van het westen, dan begint die polderdiek mooier te worden. Ja. En de voorsten die kunnen makkelijker komen en dat is juist meestal, hè, juist het nou al een hele beetje, want het heeft verschil in Ja. van Leeuwarden en Zuidwest ook. Die Ja. rent wat makkelijker, die hechten. Met En- jou het iemand misschien, nou dat is wel wees om nog een slagje maatje. Ja. En ken de Zuidwesthoek hem dan wel in één keer aan. Ja. Ze maaien ik door de geul heen. Had ze de dik kwijtraadje met omdat ze per minder vlagen krijgen, hè? Ja. Van die rare onverwachte vlagen. En dan moest detter die dik, de binding met de dik bekwijt, dan krijg je er meestal net beter meer. Dan zal het wel moeilijk worden. Maar kerst met de dik houden, Ja. omdat ze veel leuke dikke vlagen erin krijgt, dan reist het meestal. Ja. Jereveen Want, steekt verder terug, die kunnen zeer waarschijnlijk aan. En Starum, nou het zit er wat om, Ja, hè? dat zit erom. Ja. Dat is moeilijk vanuit deze hoeken te Valt- zien. Ja, de valt scoort wel helemaal wat in de om. midden. De Zuiderscoort zit hij midden naar beroep en de Fox zit helemaal aan. En ze proberen het alle macht proberen ze hem te helpen. Ja. Nou, als er hem erom krijgen ken, dan had er natuurlijk wel een gouden slagje. Dan het er een gaat. Wils, ik ving hem een beetje te volle lid liet het wel. Ja, die stuurt hem nou weer wat op, maar die is toch uit die draaien Ja, minder mooi waar komen. minder mooi waar ik aan. Ja, als Zuidwesten komt nou helpt en dan ligt het wel op, want hij hoeft hem niet echt onderin. Als er maar vlakbij komen, kan de massa van het schip en de snelheid helpt hem wel. Die helpt hem wel. En die krijgt nou ook een gangje. Die Ja. komt ik een beetje Daar weer. komt Leeuwards. Correct, op die krijgt er een Ja. mooi snit wien. En Lauwert die met nou nog een keer draaien. Die draait nu. Hè. Dat verlent al een hoop snelheid maar. En dan met straks nog een keer echt een draaimootje. En Zuidwesten gaat mooi, gliet hij om het tonnen heen. Dus die houdt die snelheid heeg. En die gaat gewoon een heel groot gatmaatje nou. En sjurren we direct dat Jappie Visser nog volle hegen komen kan. Maar de Zuidwesthoeken draait hier weer als eerst om de ton heen. En Akram had weer een hele orenslag maken. Die is nog volle jaar door staan gegaan. Dan ben we daar benijd naar waar die uitkomt. Ik denk dat Akram graag hoe bakward bij die tonnen komen wil. Dat hij daar die orenslag pakt. Hè. Want nou krijg ik Heerenveen, maar mijn eens even in diezelfde slag hoeveel heger snitskaam is. Ja. Die is, en ik de jouwer, koer volle heger trossielen. Ja, dat ben ik gelukkig. Ja. Krijgen ze vol of Dat krijgen is ze net op die wien. En Ja. nou krijgt toch ik Sietse Brouwer van... Ik denk dat Jereveen hem aan kan, ja? Ja. En zullen die wel ik weer net de volle meter zielen? Nee. Maar Hier is Akram, hier is Akram. En die had hem toch ik mooi kregen hier, want die zit vlak bij elkaar die man. En die liet nou toch een gotje te nemen met het vinger. Dan blijft die volgende nog heel tijd gelijk aan hoe ze sleept binnen, namelijk in je Zuidwesthoeken, 2 Leeuwards en 3 Akram, maar vlak daarachter het Jereveen. Ja. Maar al je krijgt kennen. En Akram hier de bakward slaagt, dus al hier er wat minder wees, hier er toch nog altijd de reserve Hij houden. hier voorrang gewoon. Maar hij had Dus nou Wol wordt- 2 slagen extra maken en dan toch nog voor de oor uitkomen. Dan, Ja, dat zijn keuzes. Hè? Ja. Je wil of zekerheid of zoals Louis Hievergaal zei, de dood op de gladiolen. Ja. Maar hij koos voor zekerheid. Je zuster Snits, die moest even uit de zeilen bij omdat jij naar water over bakbeton kwam. Nou, dat wil Akram dus voorkomen. Dus die ging maar op bakbeton heen. Hè? En ja, dat zijn keuzes. Maar ik. Jereveen om het tonnen heen. Jens Jongsma, de adviseur, helpt even mooi. Die waar Juster vervong door Klaas Boersma.
Nou, ze hebben een goede reservebank bij het Heerenveen qua adviseurs in elk geval. Goede organisatie, hè? Die hebben in overal een oplossing voor. Ja. En dan kabbelt het wat rustig terug. Jennewoord, wie ze krijgt al voor Snits. En die is nou nog voor Snits, maar ze zitten dicht bij elkaar, hè? Dat is de Lemmer. Ja, De hele mannen zitten er altijd nog tussen. Dat is altijd... Die doet het heel knap. Kom bakbord on, je krijgt wel weer wat situaties. Ja, Jennewoord die met de fok, die gooit hem omheen. Die had Lemmer. Dat is net met ik hem heen om de Lemmer op de aan. En die jouwer met hem heen. Ja, je moet het doorvallen litten. Lemmer is baas, Jere. Ja, die had ik gezegd. Koning in eigen huis. Ja, die regeert Jere. Die zei huppakee. Maar het is wel Jennewoord die heel dichtbij Lemmerkaam is. En ken die er nou in het hele winserak voor hen rennen. En waar zit er nou meer bij? Snits zit er nou bij. Hier is een groepje wat aardig mooi met elkaar aan het vluchtje is. Dit is een heel les van elkaar. En dat is Heerenveen wel goed. Let ze daar maar mooi om griemen, denk Ja, ik. dit is allereerst het voordeel van de voorste. Ja. Hele man erbij bij. Bloedkeurig op plak 5. En dan hebben we een interessante kopgroep. Met de Lemmer, met Jennewoord, hier Grauw. Ja, die zit al je duin op elkaar. Maar je kan hem er voorlopig mooi tussen prikken. Lijkt vol onder alle turen, maar Grauw die komt ik bij het groepje. En die liet die oren, ja, daar had Grauw natuurlijk wel een heel soort voordeel van. Dat zie je beginnen te loeren. Die kent er tussen terug. Ja, die lopen elkaar zelf hier omheen dat ze straks de 4 naar beneden moeten. Ja. Dat kost snelheid. En je kilometers om en het is kost snelheid. Ja. En Grauw had er gewoon erin. Ja. Dan zouden je mij nog volle meer vallen laten kennen, zoals Grauw. Om echt vrije wind te krijgen. Ja. Deze man heeft wat omheen. En hoe pakt dat uit voor het Grauwste scootje? Dan Want die weer zit dit er helemaal een op. gouden slagje voor Grauw. Want als de trek en trace goed rekent, dan ben ze zelfs Jennewoord al voorbij. Maar dat is in afstand tot de boei. En daar is nog geen pijl op te trekken. Want we krijgen nog een voorrangssituatie natuurlijk bij de... Maar het weer net een verkeerd slagje. Want het ben straks de skippen hier om bakboord. Die hier het dichtst bij de camera lezen. Die voorrang ha. En dan zit Grauw er nog helemaal onder. Maar als het dicht bij elkaar zit. En Grauw neemt de rond om hem 4 te onderhelling. Dan kan ik nog wel eens een gatje vallen. Ja, Fjouwer koprenners en dan zullen we Grauw daar al mee de hele mannen. Dus Grauw skarrelt wel degelijk naar voren. En die orengroep die waait een eind uit. Die ziel een protometers extra. Ja, het Grauw zijn enige wapen is nou harm heel leeg. Zo leeg mogelijk zonder al te volle druk te verlenen. En dan hopen dat er inderdaad bij het dongensnijden van die boei dat er wat skippen elkaar wat in beet houden. Dat die wat ongelukkig om die boei kunnen komen. En dat hij daarvan profiteren kan. Hè. Dus met er nou zo 4 mogelijk bij die skippen bij. En dan kan er heel betieten goede hichten varen om die boei goed om te snijden. Dat is een enige kans om daar bij te komen. En zo is gewoonlijk dat hij dat uit, brukt hij die kans die hij krijgt, zal die gebruiken in die shutter wel. En het is Wout zijn die als laatste om de tonnen komt. En die komt toch van een 8e plakje. Ja, dan zullen we toch dat hier nog wel even wat verschoningen winnen daar in het achterveld. Leeuwert ek om de tweede onderste tonnen, zeg maar de onderkant van het zanglas, achter de Zuidwesthoeker die het op 1 leidt. En Akrum en Heerenveen sluit aan. Dan zit er qua meters nou wel wat ruimte, maar daar komt Grauw al aan. Van positie nummer 13. En dan had Douwe Visser van Grauw hele beste slagslijn in dit rak. Koest ik mooi zien hoe dat die 2 extra draaien van Akker en wat voor een achterstand dat oplevert hier ten opzichte van het scootje van Leeuwert. Hè? Ja. Er zit nou een behoorlijk gat al tussen. Ja, wij lezen de kansen in deze baan. Zit je nog onvalsmogelijkheden in? Of hebben we nou de route eigenlijk al een beetje zat, of de lijn zat die bloed? Ja, dan vind die bezikkert het.
Er zit één voordeel in deze dag. Er is redelijk wat bewolking. De skippen zitten nu nog relatief dicht bij elkaar. En er is redelijk wat bewolking en die bewolking die hing het vrij leeg. Dus er komen waarschijnlijk een hele... Dan binnen toch een leuke winddraaiingen in de baai. En daar kan nog verrassing uitkomen. Hè? Maar dus juist nou, als dat niet gebeurt, of te weinig, of te min in extremiteit. Hè? Hoe extremer de vlagen, hoe mooier dat het verschillen soms worden. Maar dus juist nou al dat er hier wat tekening komt, zeker al in de voorste helft van het veld. Ja, dan wordt het steeds ingewikkelder om in die relatief korte cruiseraken natuurlijk schippen voorbij te komen. Ja. Heerenveen beziekert het, hè, Jere? Ja. Ja, die moet ik initiatief nemen, want achter ons viel het voor hem geen enkele zin. Dus, en het gotje achter hem, dat is wel redelijk. Hè? Ja, dus hij ken ik een... Hij hoeft in de verdediging op de halve maand. Dat gaat dus nog zeggen dat ze niet in de aanval. Maar dan zou ik zeggen dat die oren dadelijk denken van nou, hij weet je nou hoe mijn kant begint te minder hut te worden of verkeerde richting te krijgen. Dan is het mooi. Zo zit Grauw in dit groepje toch wel het feest van de ton al. Ja. Dan ben er toch weer 2 draaien die ertussen kennen. Want het is Lemmer nog en de Jouwer die er nog tussen zit. Dus juist dat Grauw al weer aan het remmen is om niet een gevaarlijke situatie te creëren. Maar hij is snits Jappie Visser wel voorbij. Dus het had hem toch wat opleverd. Er zit Grauw dus al vlak achter Jenne Woord. Ja, en die wierden ik in startpositie Tolve en Tredjen. Ja. Dus die ben beide haast dezelfde groep voorbij. Maar voorlopig gaat het mooist voor het Heerenveen op dit stuit als het juist naar de plakken waar ze nog liggen. Het valt me op hoe mooi het al die turen erop staan. Wat voor prachtige turen erop staan. Ja, het zijn haast varende schilderijen. Ja, hè, dat is geweldig. En in de zin van mooi, Douwe, hoe bedoelt dat? Ja, mooi qua ontwerp en qua dus het is echt een hele goede tuur. En als de 20, 30 hier weer rondkwam, in de katoen, dagrond, de eerste tijd van die dagrond, dan is het echt zo'n tuur. Ja, die wie echt, ja, nou ja, nevens dit wie dat een prutspel. Te hal. Te hal. Geen goede vorm. Nee, dit is ziet er alle zes schitterend uit. En dat is ook een factor weer terug uit die skippen. Dat dicht bij me gekomen. Hè? Dat, vroeger hield het wel zijn tuig, maar dat was gewoon totaal mislukt. Omdat of de kartonnen oogst niet goed geweest wie. Ja, dat wist ik ervan afhankelijk. En dan moesten 4 weer verder, want die hield bij op. Want wie wil hartstikke duur en nou bestelt gewoon naar tuig en dat is gewoon goed. Ja. En dat is ook een factor van belang. Het ziet er zo schitterend uit. Er zit haast geen plooien meer in. Hè? Nee. Het liggen wel eens een strutsen bij. Het is prachtig. En vaart nou ook iedereen maar het kotendoek, hè? Want er has verschillende soort daakron natuurlijk. En ze worden dan koten ze hem, dan krijgt er een laag oerheen waar die turen hudder worden. Vaart iedereen hier nou met kotendoeken? Ja. Hier staan Schoffelien nog verschillende doeken in de zin van die in een verschillende coating. En er weer verschillende jensoort. Maar Nou krijg je hem even, hè? Ja, de wie neemt aan. Dan komt die fjouwer erom met mijn rekening. Maar het is nou eigenlijk alle keer een bepaalde type doek, maar dezelfde type coating. Dus daarin is alles gelijk schakeld. Strand zit al lekker vol, zodat we zien kennen. Ja, de meesten daar die hadden natuurlijk ook een VIP-tribune plak. Ze komen vlak bij Hardel daar. En Grauw en ik, Akrum. Beziek je toch eens even een orenkoers. Ljouwert die reageert. Hier steekt Heger in de Marven zelfs. Die verdedigt dat mooie tweede plak. En waar blijft dan de rest? Helemaal aan de orenkant de Zuidwesthoeken. Nog altijd op nummer 1. Auke de Groot. Nou, zijn beste klassering wordt nota. Zou er nou leidt. Auke die had maar één opdracht tussen de boei en de tegenstander blijven. Dan schilt er hem gewoon uit. En let die worden maar vechten om het klassement. Maar het hij een prachtige dag. Ja. Het Veen, die doet je een onval op Ljouwert en op Akrum. Had een oren slagkeersen. Komt wel op stuurboord, dus dan moet er ook heel voordeel kennen. Maar een heel soort wisselgiet, want risico moet je in deze fase van het kampioenschap net nemen. Ken nog net. Dat maakt er achterdel. Maar we hebben Akrum nog. Nee, ja, maar ze komen dichterbij wat. Nou, ze hoeven nog net echt al wat te horen. Maar de ene slag met de oren maakt het net zo vol uit. En zij komen nou straks op bakboord op die ton aan. En kan Akrum hem al bezielen. Dat ben we benijd nou. Ljouwert gaat al overstart. Die shut het vinger aankomen. Die wordt straks net. Ik mooi
bakboord om die tonnen heen te komen. Ja. En die jouwt nou het vingen even smarge wien, al is hij wat te let draait. Het vingen had alweer vrije wien. Hij jouwt het hier eens even wat verder terugzielen matten dan hier er het vingen in een smarge wien zetten. Ja, dat is het meeste resultaat van die actie. En dat. Maar ja, als je wel heel dicht bij elkaar zitten, dan moet je ik wel snel draaien, want je wil straks ook weer voor de oordeel komen natuurlijk. Nou, in elk geval zit er nog wat strijd hier in deze kopgroep. Er kan nog wat gebeuren. Want Admiraalszielen, daar zitten we net echt op te wachten zelfs. Ja, dat komt mooi dicht bij elkaar. Nog zielen ze wel heel scherp, hè. Dan had Vingen toch last van Ljouwert. Maar ja, Ljouwert moet ik al wat aanhouden. Ja. In de Zuidwesthoeken rint ik net echt een soort uit. Akkerum, die jouwt hem wat leger. Die wil Heerenveen besluiten, zodat hij net vrij draaien kan straks. Precies. Tje, die zielt een aantal graden leger. Maar hij had meer gong. Ja. Beter de wien te pakken. Wat we toch even over Akkerum hebben. We gaan ze daar nu wel eens nadrukkelijker aanwezig zien in een kampioenschap. Ze zien wat middelmatig dit hier, hè? Ja, misschien dat het met de ontwikkeling van het water, de verschillende typen wedstrijden, hè, qua weerbeeld, dat heeft er misschien invloed op. En ik hier ze zelf heel heeg inschatten, want van het voorseizoen, dat traject, dat zielen ze eigenlijk alle wedstrijden maar vooraan en ik op een hele makkelijke manier. Dus ik hier ze eigenlijk heel heeg inschatten, ja. Ja, de eerste de koning van de middelmaat, als meeste wedstrijd een Seiske. Ja. Maar hier was zijn 2. Toen zit er toch wat meer achterin. Met een tolve. Nou liep het er toch op dat ze weer in hetzelfde volgorde om de tonnen heen te komen. Of kan Akkerum het Ljouwert nog moeilijk maken? Akkerum komt wel op stuurboord aan, dus Ljouwert had voorrang. Nee, dit zal de positie blijven. Maar ze komen wat dichter bij elkaar. Ja, dus ik denk dat het nou ik is dat het middenveld wat dichter bij die kopgroep komt. Want die hebben nogal wat slagen extra maken, omdat ze al nou al op elkaar beginnen te verdedigen. Ja. Dus dat jouwt mogelijkheden voor het middenveld, de Lemmer onder andere, die ziet al ook. En dat die aardig dichterbij komen bij dit spel. Dus het kent nog wel eens wat. Dit cruiserraak kan voor de rest van de wedstrijd wel eens wat interessante situaties opleveren. Ja, dan wordt die het je voordeel van de hand. Als die in dwarslagen zielen kan, dan heeft hij minder de wienbewegingen maken de voorste fjouwer. Dus die het voor Jenne wordt ik bekomen. We gaan straks zien dat deze bopperste ton een eind sleept is. Ten gunste van de wedstrijd dus. Ja, ze proberen die bij de tom ten opzichte van elkaar rug in de wien te krijgen. Hè, de onderste en de bovenste en te gaan. En dat kon ze toen dan, omdat de schip hem al in de linkerpoort zitten. Kon ze in de rechterpoort repareren. Zeg maar. Ja. Concentratie hier op het achterdek bij Sietse Brouwer. Zielt wat heger op die tonnen aan. Zil er met gang omheen wollen. Ja, en hij wil natuurlijk beziekje om Akkerum daar nog in te hellen. Want in dit kampioenschap, elk puntje is erin. En dat kan het verschil wijzen tussen goud en zilver straks. Maar ja, ze schurken alles achterom en daar moet Lemmer al zitten. Maar het is... ja, daar is Lemmer al. En wat is het verschil nog met hun? We zeggen wel dat Ljouwert een eindje inroen is op Zuidwesthoek. Wie het eerst nog zo'n 40 seconden, het is nu zo'n 30 seconden. Ja, het is maar weinig, maar de verschillen worden ietsje minder groot. En waar is die daar? Daar is de helemaal. En daar is Jenne Wout ook al. Ja, dat middenveld had je van profiteerd van die oppassende beweging van die voorste fjouwer. Dat kan natuurlijk zien. Nou, die halve maand die is wat de viershield. Dus daarom het de Lemmer verspillen. En kan Jenne Wout de ton aan. Want die moet je wel even in een smarge wie zetten. Toch de hele mannen. Ja. Grauw met achter Jenne Wout del. En zo wie het ze krijgt ik al. De concurrenten zitten dicht bij elkaar. En zo'n en 8. Als je nou al iets foutje had, dan ben je ik de klas, hè? Ja. Maar ja, je moet ik wat risico's nemen. Dit is hoog spel. Ja. Tje, ze heel mooi, maar ze hebben niks hoor. Hey. En denk er maar om dat een tegenstander erop letten dat ze die tonnen in het rijtje. Ja. Ja, die hoeven je goed geen misstapjes te maken. Nee, daar wordt op letten.
Ze laten elkaar niet los, dat is heel sociaal. En wat zie je dan de favorieten er maar op? Deun op elkaar. Jennewoord en Grauw. Nou nog tussen staan op 1 en 2. Maar virtueel op 2 en 3. Want Jereveen zit daar nog een paar plakjes voor. En zo deze skippen dan voorbij gaan. De Snekerpan en Huzum sluiten aan. Ja, de Jouweren ik weer achterin. Half de plak. Tussen staan. Ja, dan zorgen we toch dat ze komen wat dichter bij elkaar, maar nog geen verschoning in de plakken bij deze tonnen. Ze komen precies op dezelfde volgorde als het weer om de tonnen heen machinaal. Ja, nou, dat hebben we het hele jaar al een beetje jongen. Hè? Ja. De afstand verschillen wel wat. En, maar de plakken blijven haast hetzelfde. De ervaren schippers die scoren dan toch tijdens zo'n wedstrijd wat vooruit. En dan worden we ongeveer alle keer op dezelfde plak ten opzichte van elkaar. Ja, eigenlijk de enige wisseling die we zien is de Lemmer en de hele mannen. Die ben omdraaid. Ja. Want Albert Visper die maakt het zijn cadeautje mooier en mooier. Ja, ik kan hem straks uitpakken, hoop ik voor hem. Ja. Ja. Langwaar. Zielt hier wat in de achterlijn. Ja, had ik een paar hele mooie dagen hand, maar is Joert best wat minder uit de start komen, denk ik. Ja, ze komen van een jongende plakje af Ja. en ze bij wat afzakken. Ik trek nu weer, nou, dat zijn we bij de start. Die ene partij gaat links en de andere partij gaat terug. Nou, wat zal dan de goede kant van de baan wezen? Nou ja, dat weer duidelijk de kant per Jelle Waters als je het. Die pakken direct al winst ten opzichte van Grauwers, dus dat weer de goede kant. Ja. En als je dan skippen als Lemmer, Jennewoord en Grauw achter je haar, ja, dat ben natuurlijk, die staan net voor niks heger dan hun in het kampioenschap. Wiels weinig even een loefdueltje sjuggen in de achterlijn. Jouweren wil net dat Drachten er voorbij gaat en drukt hem even op. Ja, dit ben een beetje heel om heel loefduels. Hè? Ik bedoel, Ja. al je loeven moet je fanatiek en strak omheen sturen en net langzaam een beetje nevens mij. Nee, dit is jammer, want daar hebben ze beide een hoop scheer van. Ja. Hè. Draagt niet in dit geval volle beter de schoot even een beetje losgooien en je hebt Delval achter Jouweren. Dan hint ze volle minder meters van. Sjurres, je hebt Akram. Sjurres, En- hoe hoort dat die rent? En Akkerum, mooi straks vol, die ben ik helemaal een Die eindje rent in door de jou lucht. wat heen. Ja. Ja, en die had straks vol. Ben we nog bij de goeie boei, we weten ze krijgt alweer met de gele pet mee in de keer. Ja, die hebben we nog voor de tweede keer rond. Ja, dus Ja, Akrab zit nou aan de goede kant, zo te zien. die zit nou aan de goede kant. Ja, Dan is er misschien toch nog wel wat mogelijk. Qua wisseling. Ja, in principe kan Lauw het nou net meer ontsnappen. Of de wien met helemaal van de andere kant, dat de zeil met roeren moeten. Dat de wien zelf volle draaiing met bloed de wien richting zuid. Dat de zeil door deze kant blijven. Dan kan Lauw het eigenlijk niet ontsnappen. Ja, de betoefde skippers die kennen er echt op zielen. Hè? Die kist echt, diegene voor die kist echt naar je. Die kist echt. Ja, een beetje maar hulp van de wien natuurlijk. Dan kan je nooit zonder de medewerking van de wien. Maar ja, daar kan je gebruik van maken. En als dat een beetje onkomt, maar het is nog net boord om boord, hè. Het is krap nog. ja. Ja, maar smaak ik nou een eindje. Ja, eigenlijk, als naar de vleugel van Leeuwers is, zou die gijpen met de haast. Het zou het zo eens moeten. Dus ze hebben een tactische reden om dat niet te doen. Terwijl qua snelheid zou je hem nou eigenlijk overgooien met. Ja. Maar ze willen naar die boeite, dus ze riskeren, ze nemen verliefd dat ze ietsje zuiniger rennen, maar ze willen hem naar die boeite sturen. Ja. Dus dat betekent inderdaad, ik hoor het net goed zien, dat ze nog ver Akram denken te lezen, want ze hebben ook nog een idee dat ze er van langs snijden zullen. Ja. Maar het wordt... Dan komt het Jereveen ook aan. Ja, Maar ja, En dan scoot het weer in, maar Ja. ik treden via de plak. ja. Dat krijg ik niet goed zien. Nee. Maar hier lijkt het nou dat ze een boord aan boord hebben, maar van achter nou lijkt het heel worst. Ja. Dus zelfs met al die techniek kunnen we dat net helemaal verwieren hebben. Dus we zullen straks zien wat voor actie als Leeuw het onderneemt. Jereveen links van Ljouwert en Akram rechts van Ljouwert. En wij zien al op diezelfde toon aan. Hier is de street nog net uit dit. Nee. Gelukkig maar. Want Wie krijgt het vlaagje? Daar gaat het nou eigenlijk om. Ja. dat kan soms maar op 20 meter voor de cirkel een plak vinden. Want dan zorgen we nou dat toch Akkerum ertussen lieken te scoren.
En dan soort tactiek voor het vingerwijzen om maar wat verder voor te vallen, want dan valt er een slachtoffer. Als Ljouwert dan net op tijd de romte neemt om Akkerum, die met heeks om die boei heen en zult hem nooit zo goed onder Heli kennen. Wat gebeurt er mooi tuig van Ljouwert, die remmen die al. Ja, het is Akkerum die Ljouwert voorbij gaat en Ljouwert tot de pieker een beetje af van de grutzeil om nog wat meer te remmen, neem ik aan. Ja, die willen zoveel mogelijk gaan kwijt nou. Ze hebben zo lang mogelijk geprobeerd om er voor te komen, is mislukt. Nou remmen ze uit alle macht om toch achter Akkerum onderuit te kennen. Want komt ze dan aan de lijkant uit, aan de benedenkant. Ja, dan best de Sjaak, want dan gaat Heerenveen in het gat doken en dan best die ik nog kwijt. Ja, we kunnen constateren dat er weer een onvalsie geweest is en dat is Akkerum op Ljouwert en dat is Slaggen. Ja. Akkerum is Ljouwert voorbij en daarachter zit het Vingen. Ja, en die wil ik puntjes pakken natuurlijk. Die had ik al de zeker achter hingen. Dat om te remmen. Maar ze doen het keurig alweer, hè? Ja, het mooi, is, mooi. heel voorzichtig. Past alle keer precies. Vakmanschappen. Ja. Tja. En dan wil je zo heeg mogelijk uitkomen vanzelf. Hier wij ziet ze al wat advies. Maar ja, dan kan er misschien een beetje heger uitkomen als Ljouwert. Als het om je gunstig krijgt, dan kist je winst helje. Ja. Ik herinner je me van jaren geleden, toen luisterde mij Grauw en een Snekerpan. Die beiden winnen al allemaal tonnen. En toen zie je het Pieter Brouwer nog op het Heerenveen. Die kwam een heel eind letter als je hem om die tonnen, maar die kreeg een vlaag en ik koos haar jocht boven hem uitkomen en in één klap weer hem voorbij toen. Ja, dat ken je. Dat kreeg wat we pas zijn, nou, dat wolkendek, dat jouwt een heleboel zwarte en witte wolken. Dat zit er soms enorme draaien in. Ja. Bij elke lage drukgebiedje die zwarte wolken. En dan gaat die wiem vaker rugsom. En dat is Heerenveen, die wie het achterste. En de achterste van een groepje skip, die krijgt altijd het meeste voordeel van de wind die je naar rechts draait. Meer naar Romert, zeg maar. Het achterste altijd het meeste profijt van. Dus die had ze dan in één keer kan ze niet meer op draaien op het moment dat hij die krijgt, kan hun die oren niet meer verder draaien. Dus dat soort momenten, ja, daar hoop je altijd op als je aan het helm houdt zitten. Dat ken je beleven, ja. En er is hier iemand die van al die vjochterij profiteert. En dat is Auke de Groot van de Zuidwesthoek. Want zijn voorsprong is oproen tot een minuut. Zo. Netjes. Ja. En Jennewaard en Grauw, die bluwen als zit er een elastiekje tussen om elkaar hingen. Ja, dat wordt spannend. Die mag je allebei net een foutje maken. En Jennewaard stekt hem wat heger dan de hele mannen. En Grauw beziekt het nog weer wat boven Jennewaard te stekken. Maar ze lezen wel haast terug in de wien, hè. De Fok die valt nog in. Had je net beter wist, dan zou je haast denken, dit is echt een stukje sleepstad, maar dan maar terug erop. Ja, prachtig gezegd. En je zit een auto overwegen op het achterdek van Grauw in ieder geval. Hè, van zou we terug de wind of zou we de slag houden. Ja, in ieder geval met we fut, maar ja, achter u zit ik een peer. En dan hebben we er misschien weer in tussenin dat het mislukt. En nu zitten we in ieder geval vlak achter Jennewaard. En dan verlenen we niet al te volle punten op. Maar misschien het is nou een beetje wekkende week, hè? Ja, het werd nou, elke slag werd nou een week de week van wat zak. Ja. Ik niet al te volle grote avonturen meer omgaan. En aan de andere kant weten ze als ze straks bij de wal komen. Ik al lezen ze een beetje heger dat ze draaien met de voor Jennewaard. Dus ja, dan kom je er weer onder te lezen. Ja. Of afstand nemen zodat je er weer rustig achterom draaien kan. Ja, dan kom je er weer niet voorbij. Dus dat is ik frustrerend. Dus het is een hele moeilijke afweging elke keer. We toch toch wat donkerdere loften deze krijgt door de polder heen. Dat liep het toch dat er een beetje een waarsverhoring komt. En daar zit de wien al wat meer op een mar, hè? Ja, we beginnen nou toch wat meer bruis voor de kop te krijgen en wat meer te hangen. En misschien draait die wien hier wat een bepaalde kant uit op deze buien. En die druk die er nou bij komt. Dus misschien dat wisselingen mij brengt. Voorlopig is het de midje van Auke de Groot, mij het scootje van Starem. Die mij vrij voor. En die kan rustig achterom zien wat die tweede groep doet. Die tweede groep, met Akkerum, met Ljouwert, met het Heerenveen. Die ons Torken wisselen binnen. En net zo hele vierde maar achter, daar liggen de Lemmer en de hele mannen met Jennewaard en Grauw. Dat is ook nog een groepje waar nog die een oren verschoven kennen zoeken. Die zitten heel dicht bij elkaar.
En dan valt er alweer een gotje. Maar ja, we zitten nu weer in de kruisrakken en dat zijn toch de rakken waar de onval mogelijk is. En waar dwart dan wat te dwaan. Zuidwesthoek is een heel eind troshield. Ken één keer een klap meidje en die kennen hem in één keer aan, hè? Ja. Ja, toch weer die polderdik die zijn volle look dat je maar niet een keer onschielen kent type situatie. Ja, en als dat slaagt, ja, dan maken ze gewoon een draai minder. Maar die boeikoe ik nog wel wat meer naar die dikte. Dat is het forceers dat ze nog een slagje maatje maken. Dat maakt de wedstrijd toch wel spannender, ligt het mij. Ja, op die reden bootjes die nou wel binnen wat meer de Wat op marine. Jereveen? Je hebt hier Oerljouwert in. Wordt er toch nog weer een positie naar voren kroepen. Ze hebben ziek het al. Ze zielen scherp. Maar Ljouwert had nog steeds gong. En daar is Akrum, is daar weer slachtoffer van worden. Of is dat, ja, of nee, dat is Huzem al, denk ik. Ja, Huzem zit er ik al. Ik dacht al, nou dat zal nou een keer het nooit wezen, maar... Dit duel is interessant vanzelfs. Jereveen en Ljouwert. Kan Jereveen hem ertussen krijgen of krijgt net? Ja, hij mat straks Daar is zo'n Akrum. start. Daar is Akrum al. Die leidt nog keurig op tweede plak. Maar van positie 3 wordt het even boeiend nou. Ja. Het vertekent echt een Ljouwert, beetje van deze Ljouwert is positie. wel vrij voor natuurlijk, dus die... Lauwert die maait nou tot op de wien en dan met Heerenveen met rechter langs houden. Ja. Maar ze zitten deun op elkaar. En wat doet Jereveen? En Ja. daar is de Lemmerik al. Zo. Ja, die moet ik risico's nemen omdat alleen maar erin kan komen. Ja, als je Daar wordt al wat gebaard op het voordek. voorsprong wordt liefster in de hek zit, de lemmer al. Ja, daarom kon ik net te lang wassen, want dan is er in ieder ronde terug. Ja. Maar dat valt krek mooi voor Heerenveen. Hij krijgt de wien nog... Maar ja, hij zit er al naast. Hij heeft natuurlijk straks geen voorrang bij de boei, maar hij sluit wel bij deze kopgroep aan. Ja. En had ik al wat de vrije wien. Ja, hij rent de krek net onderuit, denk ik, Lemmer. Maar goed, hij komt in ieder geval heel dichtbij. Ze ben niet vorm, joh, de man van de Ja. Lemmer. Ja, Zeker. ja, dat smaakt pakken. Juist er al een lekker podiumplakje. Nou, het is altijd fijn natuurlijk dat je met een vlag in top je eigen Dus dorp invaren kennen. Ja. Ja. Ja, en dan maak je als het vingen in Sure, gevecht mooi oren. En dat wil je eens net. Ja, je wil mooi wil in gevecht met oren, maar dat is die vrije lezen en niet die van achterop komen. Nee. En Ljouwert is even los van dit groepje, maar Akrum is helemaal los van dit groepje. Die had al een mooi gatje hier. Ja. Sjug eens even. Ja, die had dan toch weer de finishing touch vonden. Zeker Ja. weer terug als ze weer Hudder varen. Sure. Die komt zelfs dichter bij de Zuidwesthoek. Ja. Zo lijkt het wel. Wordt Auker de Groot dan nog gevaarlijk hier. We hier hem al haast op het podium het heegste treedje deel zet. Maar En Grauw is Jenne Woord voorbij. Grauw is eromheen. O bakboord. Ja, dit wordt heel lastig weer. Een opstekker voor Gerard Pietersman om die tonnen heen te komen. ai. En nou weer, ja, Het roer er dwars achter. dan zoek ik De de grootskoot vakbak. maar wat vieren litten. Want je wil net omheen. Oei. Spannende situaties. Deze Erik, wat let met die grootskoot douwen of net? Ja, zal ik het wel, ja. Ja, dat ik het wel heel moeilijk om het spel naar beneden te sturen. Ja. Ja. Of, ja. Ja, Dus ik kreeg ook hier de situatie in hè, van tevoren. Maar dit is zo, dat weet je niet. Nee. Maar Grauw die kwam op bakboord, dus ja. Maar Grauw is Jenne Woord voorbij. En Ja. dat zijn de noemers 2 en 3. Oh nee, de noemers 1 en 2 in het klassement. Hè. het Ja, verschil gedeeld. weer 1,9. En nou, zo daar dus een puntje afsnoept worden van Grauw. Ja, maar dan kroept dat ik weer in elkaar. Ja, het is voor u wel leuk, hè? Het wordt steeds spannender. Maar het voor mij zo spannend, maar je zet ze maar wel op. Ja, ze maar je uitleven. wat dat betreft. Tot en met de laatste tijd left. Ja. Hoe meer hoe beter. Ken Auke de Groot van Starum zien. Eeuwige rivaal, mooi we haast wel zeggen. Ja, dat is ik wel werd opvallig, hè? Ja, Soms mag het zijn waar. Pieter Meter van Akkerum van het lief horen. Ja. Vlieten hier ik nog een protestsituatie mooi met koor. Pikant, ja. Ja, dat is wel heel bijzonder, ja. Mocht er net wel zeggen.
In 1 uur sturing 3 keer pikant zijn. Nee. Per ongeluk. Nee. Dus daar houden we nog mee op. Oké, nou, dat zitten we nooit weer pikant. Maar het is Akkerum die de turbo aan had. Die maakt het hier een mooi gatje met Ljouwert die dus in het vorige rek voorbij ging. En shut ik al heel dichtbij. Want laten we de tijd eens even zien. Het is nog maar 20 seconden tussen Zuidwesthoeken en Akkerum. Ja, en dan is de Akkerum toch een heel linig scootje. Hè? Die mat in feite. Zuidwesthoek is wat grutter, wat trager. Als Akkerum zo dichtbij komt dat ze het duel echt ongeveer kennen, dan wordt het heel gevaarlijk. Ja, ja, klopt. Snits is het Huzum ik verlend volgens mij, want die wie eerst pas nog voor Huzum toch niet. Ja, Snits wie Jappie Visser zag het een beetje. Ja, Huzum die ten koste van Snits. Strakjes weer in zijn joggen en het zien. Maar Huzum op zien dan. Ja, nog eens omdraaid denk ik. Ja. Grauwe Jennewaard, hij omdraait. Het koert is, zitten hele mannen er nog tussen, ja. Hele mannen op 6. En dan hebben we nou zo'n grauw en 8 Jennewaard. Nou, Heerenveen heeft de situatie maar alleen maar oplost in zijn voordeel. Ja. Dus alleen maar een keer weer opnieuw beginnen. Maar goed. Hij had de gang erin. Hij heeft de gang erin en hij is dichtbij, dus het is nog even. Nou ja, en het zielt natuurlijk ik volle mooier dat het nog ergens om gaat. Ja, Al zeker. dat je alleen nog maar op jouw plakje vastlezen. Ja. Hey, hier wordt wat. Stropt onder het Sjerkstraat, denk ik. Of net? Ja, Ja. Ja, grauw is net tevreden. Er moet even trimd worden. de Nestors, Ja. die gingen tegen de meest. Alles maar om nog elk voordeeltje wat er mogelijk nog te hellen is te benutten. Ja, ze moeten nou goed voor Jennewaard blowen. Ja. Ik al bezig 3 en 4 bij wie spreken, maar ze Ja. moeten er nou voor blowen. Dan maken ze het gatlitsen. Nog mooier, nog een paar scootjes ertussen natuurlijk. Maar Sorry. dit is opdracht 1. Vanuit het grauwste perspectief, Ja, ja. ja. Maar met ze hem nou in ieder geval zou houden. Komt wat meer wien. En dat zou ik de reden wezen kennen dat Grauw hem een beetje oorstrappert, de tuur. Dan Want sjug maar, we sjuggen haast weer eens even wat onderkanten van scootjes. Al is het nog prima zielbewaar. grauw eronder terug. Jennewaard, daar deun achter. Albert Visser, De jarige Job. die maakt het een tussenslagje. Die niet in ongeval. En voor hem zal vooral een dijprijs heel mooi wezen. Ja, het gezang had er vanmorgen al aan op palaver. Ja. Nee, dat zou hartstikke mooi zijn dat ze hier bij de ereplakkers willen kennen. Dat is voor hun en voor het klassement ook heel belangrijk uiteraard. Maar het is sowieso mooi om op je eigen wetter bij de eerste band te komen. Een lauw staat zien, maar dat wordt wel heel ingewikkeld. Maar Nou ja, laten we net vergeten, zij zijn gewoon de beste van de rest. Ja. Direct achter de top 3. Want ze staan together met Akkerum. Gewoon Ja. op 36 punten. Ja. Op gedeeld, vierde plak. hij moet Akkerum ook natuurlijk even verlenen, want dan wordt het een onoverbrugbaar afstand. Hè? Nou, hij is alle keer nog komers. Nou, ook even mooi een vergelijkje waar het skraal zielig in. Omtrent me kwam het zo volle 80. Starum en Akkerum. Pils, Ljouwert en Jereveen de veilige slag kiezen. In één slag naar het woudige Malta en dan op het bakboord in één slag naar de boppetonnen. Alleen maar eens in de aanval ging. Ja. Dus ik ben benieuwd hoe dat het straks uit te pakken zal. Het nadeel van deze veilige slag is wel dat ze hem eigenlijk altijd te lang maken. Want die afstand naar de tonnen die is nog zakgroot als dat draait bij het Woudengenmaal. Dat is altijd een beetje de reserve in bouwt voor een paar minder vlagen. En Albert die kiest ervoor tussen terug te draaien. Het Lijmse scootje. En ja, dan maken ze een slagje meer. Dus dat is ik verlies. Maar dan kan je secuurder op de boei sturen. Minder meters. Minder meters, ja. Maar Kan het ook een voordeel wezen als een Libische trosseels dat dan heel eind mijn knik op een scoort naar die tonnen tak is? Kan dat een voordeel Dat wezen? kan een voordeel zijn, zeker. Ja. Ja, uit te krap deuren dat je heel iets kraapje moet, dat is ik een koers. Maar hij kiest wel voor de onval, maar
hij maakt de slag net helemaal extreem. Hij Ja, precies. een liedslagje oer stuurboord. Ja, dat levert niks op, zetten. Nee. Hij had het net terug door te zetten, want de jongens die weer achter hem al kwamen, die maken de slag ik wel lang. En dat is uiteindelijk weer met Mike in om op te verdedigen. En dat is ook heel verstandig. Maar, maar dat betekent dus dat ze in die slag waar ze indraait weer, dat ze denk ik echt perspectief zien. Waardoor 16 wel terug, maar ze gaan nou weer verdedigen op de nummer 4, zeg maar. Dus dat de halve maan is dat, ja. Ja, die bloedkeurig heel dit wat op dat zuize plak hing. Ja. Achter de lemmer, maar die werd toch Jenne Wout erachter te houden. Ja, een mooi plaatsje van uw track-and-trace systeem, dat Jorgio net. Maar Buus is het scootje van Grauw nummer 14 op meer dan een kilometer achterstand. De Sil wordt miswezen met de transponder op dek. Sil wel hersteld worden. Of hij had wat mist, maar die scootjes die gaan een transponder, die gaan ze alle keer op de roef. Waar werd die op monteerd? Ja, meestal stiet het meest lekker zes precies op een stekenpaan stond die altijd op de roef, ja. Op het plak waar vroeger de squash sheet van de kachels is, maar daar stond er bovenop. Maar goed, hij kan een keer terug een actie met touwen of met wat doorscanner en hij ziet er met klittenband op bevestigd, dus ja. Als er een klap krijgt, dan kan die van Grauw nog wel ergens in de maat lezen. Dus een paar stappen met als ze natuurlijk dat kent. Dat werkt is het dus, want het kan me net voorstellen dat ze nou niet een tol 100 meter achter de Zuidwesthoek doorbrengen. Daar wil je ook niks van. Dat lezen ze net. Nee. Voor het volk hè, daarachter op het dik. Het is natuurlijk als jogger noffelijk waar. Ja. Het is een warme wind, het is helemaal net koud. En dan is dit al de derde keer dat de Zuidwesthoeken om de tonnen met de gele pet heen en mij. Ja, en ik denk dat Oudstad en Akkerum ik nog niet iets echt volle liedje willen. Dus Nee. is het zo mooi was dat ze dit volhouden kunnen. Voor de mensen die letter inschakelen gaan, we hebben de uitzonderlijke situatie hier in de baai van Lemmerhoorn. Dat we maar een sleepstart starten binnen. Als En- ballerina's gang een scootje Zuttelkoor. Het wie een synchroon zwemmen, ballerina's. Het wie een prachtig beeld. En dat is al hier heel goed uitpakt. En binnen nou Zuidwesthoek op kop en Akkerum in onval. De scootjes. En is het gewoon een mooie schilderij worden, toch? Ja, ja. Ik bedoel, iedereen hier wat een beetje de schrik in de voeten voor de sleepstad wat je dat wandelt. Ja, Maar, zo'n discussie. het is een, al 14 dagen naast. Het lijkt een mooie wedstrijd. Ja, zeker. En gelukkig is het voor de eind van het kampioenschap dan toch nog gebeurd. Want Ja. je mag er net om denken dat je er morgen nog op praten hier. Hè? Nee. Het leidt af van waar het om gaat namelijk. De Ja. moet hij een kampioen worden. Ja. En de kandidaten ontnota binnen Jereveen, Jerinbeeld, Jenne Woord en Grauw. En die horen we deze wedstrijd nou lettend in de gaten. Want het zijn al Grauw en Jenne Woord die al heel lang op scoot binnen. En ja, dat is voor Jereveen wat minder natuurlijk. En Jereveen had ik al een PFR. Oh nee, die is op de vierde plek starten. Hè? Ja. Ja, en op z'n plak Blungen. En vierde plek Beun, maar net scootjes inhellen. Nee. Heerenveen hier ik wil direct al gewaagde sterke kandidaten farm zitten natuurlijk. Dan is het moeilijker om ze in te hellen. Ja. Ik ben, Is het goeie nice voor hun? Dus ik ben ik net inhellen te horen. nee. Grauw. Dus voorlopig had hij het meeste voordeel van deze situatie gewoon. Zeker. En de hele mannen die houdt ontnota. Ik mooi staan. Ja. Zielekeurig. En het verschil tussen de Zuidwesthoek en Akkerum is een 30 seconden. Dat bleef ongeveer een beetje hetzelfde in alle rakken. Ja. Het gele kopje van Grauw. Ja, heel kenmerkend is het Ja. altijd, hè? Het is voor u wel fijn nou, hè? Als Ja. je eerst assist. Ja, zeker. Altijd bruine spul. Ja. Die draait hier helemaal draait om de
tonnen hinnen. Klaas Westerdijk, sint waarde hier op dit scootje. Vliegen hier ook al hele mooie dingen, jongen. Ja, dat rijdt volop mee. Dus even zien op de afstand tussen Grauw en Jennewoord. Nou, in Grutterwutse pas kwam Jennewoord toch, of Grauw kwam toch een beetje bij Jennewoord. Dichter in de buurt steeds een beetje. Dat is nou het omgekeerde gebeurd. Nee, het is Grauw die hier helemaal voortrent bij Jennewoord. Ja. Ja. En die deelt in Dit ieder is- geval dit is een echt hele sterk. mentale tik uit aan Jennewoord. Daar komt die jongen. Ja. Maar Ja, dit dan- verschil is echt grutter, man. Nou ja, dan moest het gaat echt in dit voor de wien al in varen. Wordt straks bij een wienvlaagje of bij een schifting of zo, wordt weer een kans krijgen. Hè? Dus deze afstand die moet dichtvaren worden nou. Want dan dan kan Grauw hem te makkelijk verdedigen ten opzichte van Jennewoord. En dat is voor Grauw hartstikke mooi natuurlijk, maar voor u als kijkers niet. Dus ik ben benieuwd dat ze dat redden kunnen. Daar is Jappie Visser. Starten op een 5e plakje. En die had al wat scootjes voorbij gegaan, jongen. Ja, daar was niet zo nou een kampioenschap varen, jongen. Ja. Met wisselende resultaten. Yep. Is het druk evalueerd onder de tafel naar jaren? Nou, dat weet ik niet, want daar ben ik niet bij. Maar ze zijn wel altijd heel druk in beteer. Ja. Dit is echt een ploeg die met groeien en die leren was alle machtig volle dit hier. Ja, maar die hele bemanning is wat naai op 1 of 2 meisjes naar Jaapie die dat alles voor het eerst. In deze functie. Ja. Dus nee, het is een prachtig hier. Ze leren een hele bult. En nou, uiteindelijk hebben ze al een heleboel bereikt van wat ze graag bereiken willen. Dat hier het wiscadevrij varen, een hoop leren en een periode plakjes. Nou, dat is al redelijk lukt. Hij is al een keer twat geweest. Ja. Dus hij heeft zijn doelstelling eigenlijk al bereikt. Had er nou ik nog schadevrij varen, bloed dat er maar is, dan heeft er voldoende. Daar gaan ze weer, hè? Drachten en de jouwen. Ja, dit is jammer, hè? Vooral voor hunzelf. Ze kennen ook geen keer meer voor orenskippen, maar vooral voor hunzelf. Vlenders ze nou werkcontact met lang waar. Jij speelt het wat, vermoed ik. Misschien, ja, dat weet soms niet. Wat er gebeurd is, wat ze van elkaar vinden, dat heeft soms een invloed op de actie. En het is wel zo, als je bij die tonnen bent en dan komt ze omheen en dan heeft een bepaald gevoel in je leven. En dan dus het eerst, dan denk je, oh nee, het is toch dom omdat het was. Dan denk je, dat skip die kant al uit. Hè? En dan moest je maar wat heel zwaar corrigeren. Dan heeft die bocht al wat maken. Dan best wel gewoon alweer aan het omvaren. Dat is heel jammer. En die achterste, die bepaalt dat, hè? Niet de voorste. Die achterste, die bepaalt dat. Want die voorste die kan hem niet gaan laten. Als die achterste niet direct naar beneden stuurt, dan moet die voorste eerst wel even in de wachtkamer. Voordat hij naar beneden naar koersboei naar de volgende boei stuurt. Dus ja, dat is heel lastig. Maar dat is juist meestal hoe verder als die achter in het veld komt, hoe voorzichtiger dat of hoe meer het meestal de neiging krijgen om naar voren te willen en dus een luchtduel omgaan willen. En die achterste dient ten gevolge steeds meer meters beginnen te matchen in die luchtduels en de gat tussen de voorste en de achterste steeds groter wordt. Ja. En dat zit vooral in deze stukjes. Nou, toen één keer weer omkomen even op de Sneekerpan, want ja, daar had het duidelijk verkeerd van ik ging net mij aan boord als adviseur tijdens de wedstrijd. Nou, gelukkig voor u, 16 hè. Maar ik is maand was even mij het wetter op, toch? Vanmorgen, nou, haast nooit. Ja. Ik heb nou vanmorgen even mooi geweest en nou ergens in Grauw volgens mij ik. In de eerste week heb ik even 1 of 2 keer wat vragen over het zeil, hoe dat erop moest. Bij de heersende omstandigheden, dat ik maar met inziel nemen, een kwartier van Jelle ook een mooi geweest. Maar dan hel ik met de rubberwoord weer op en dan ging ik weer houden. Want ik wil geen invloed hebben op het tanken en de sfeer aan boord. Het is hun keusje nou, hun feestje. En ze moeten het doen als ze het zelf willen. En nou, dat Het is wel mooi werk om dan een beetje te helpen, toch? ik vind het schitterend. Ik vind het sowieso heel mooi om zo'n jonge ploeg wat bij te steken en wat te coachen. En er zijn wel maar meerdere jongens die hier in de vloot varen. Want het is de helft is wat familie. Dus, en het is altijd geweldig om daarmee bezig te zijn. Ik vind het hartstikke mooi als Stuart zelf. En een hele grote mensen die hier varen, die hij was een keer bij die aan boord was, hè, als bemanningslid. Ja. Dat zou ik al nou. Jeroen het bemanningsgeweest en Jeroen Pietersma van Drachten en Gerard Pietersma en Albert en Douw.
ja, dus je bent van Lemmer en van Grauw. Ja, de helft is wat familie tegen Klaas en mijn schoon, tegen Klaas van wat zijn en mijn schoonzoon, dus daar praat je ik net over zo als een scootjesschil. En Rinus van de Jong, die is mijn nicht van mijn trouw, dus dan hebben we het altijd tussen scootjesschil. Dus ja. Is het ook nog moeilijk om daar wat objectief te blijven als je Jood zijn als juist? Behoorlijk. Nou, hoe peuter je het eruit douwen? Dus. Ik ben soms ook even stil en dat ben die fases, dat dreig je net objectief te werden. Dan had ik me stil. Ja, deze man die zit met een lekker gevoel op de achterdek, ja? Auke de Groot. Ja, Dit leidt op koers voor een hele mooie prestatie hier in de baai van Lemmer. Lemmer 1. De wedstrijd organiseren toch Ljouwert. Unieke wedstrijd, want die is uiteindelijk met een sleepstart. En hier zullen we dat Pieter Meter dwaande is. Zat goed mogelijk naar voren te zielen en in elk geval dat tweede plak stevig in handen te houden. Ja, dat is voor Pieter Meter ook wel heel belangrijk, want dat kunnen we nog op de aardige feest op het podium brengen. Hè? Hij moet echt wel eventjes een afstandje maken met de oren nummer 3 jaar. Want dan wordt het er heel erg afhankelijk van de omstandigheden. En ook kan er even een beetje een gatje maken. Zo komen 12 punten, nee, is het Kerst verschil. natuurlijk nog 2 knotsgekke wedstrijden straks krijgen, want ze zijn nou nog wat dicht bij me komen. Straks maar er wat weer gebeuren en dan kan ze een nummer 4 in het klassement nog op een derde plakje komen. Hè? Want je volgt gewoon straks slachtoffers. Ja, er moet straks een tekening komen. Dus Gerhard en Jenne Woord en Grauw, Ja. die moeten ten opzichte van elkaar straks verschil maken. Dus ja, die moeten wat dwang in. Het zijn morgen of op de laatste dag. Ja, we zullen het Akram Werhoestag, die had er voor keers nog net in de lijn van de Zuidwesthoek mooi te zien, helemaal in de geulongen. We maken het nou een kwart slagje en Git Werhoestag wil dan toch de onval inzetten op de Zuidwesthoeken. Die zullen we daar. Ja, daar zullen we de Zuidwesthoeken. Dat is nog respectabel. Ken de Zuidwesthoeken de Donnerwollongen. Nee, daar gaat de Zuidwesthoeken, die kennen ik nog net aan. Dus dit is ik een leuke vjochtje om de nummers 1 en 2. We hier het er al over de eeuwige plaaggeest. In de 10 had Auke de Groot alles even op het achterdek staan in de wedstrijd. Die staat zo hoor, hè? Stapte zo hoor. Ja, dan zie ik de passie van de meesten. Het is ik wel mooi, hè? Ik bedoel, misschien word je er zelf net aan herinnerd worden, maar aan de andere kant jouwt het ik de passie en de strijd die je met elkaar gaat. Ja. Nou, dit ben mensen die van vader op zo'n die in deze sport op helemaal totaal het hele jaar lang. En dan zul je echt op zulke momenten zul je die passie er echt uitkomen. Dan niet op de manier waarop het zelf graag willen, maar die passie zit er wel. Ja, het maakt het ik wel mooi. Ja. En dan juist ik dat Akram begint toch stadig gewoon steeds meer het duel te iepen in Zuidwest ook. En ze weten dat als ze zo op snelheid komen ze niet voorbij, want Zuidwest ook is zeker zo snel. Joert zeker. Maar als het echt op, misschien dat ze een kans krijgen, dat ze als ze een hoop draaien gaan, dat ze dan een kans krijgen om met een winstgifting erbij, dat ze dan het duel nog een keer iepen niet kennen. Maar voorlopig heeft Zuidwest ook alles nog onder controle. Ja, die reageert goed. Ja, ze draaiden precies boven tussen de boeien en de tegenstander. Tactisch volkomen juist. Ja, houden alles best, alles beet. Maar zo'n duel kost natuurlijk ook weer extra meters en extra energie. Die energie zit er genoeg aan, maar daar toch kan een nummer 3 ik weer wat dichterbij komen. Daar hebben we de bovenste tonnen. Ja, en het spannende is altijd dit, in deze positie, Zuidwest ook moet nou een keer draaien. Ja. En die mag niet zo draaien dat er hem net helpt, maar hij mag ook net de 4 terugvaren, want dan gaat de Akram nog weer in aanval, want die had een redelijk gat achter hem. Dus zou je nou ook proberen, gewoon een keer lukt het niet, dan word ik wat warm, maar dat ben ik al. Dus voor Zuidwest ook is dit ontzettend spannend, komt heel precies. Ja, die wordt op scherp houden. En die zal ik leren nog wat zielen, want het is wel Akram gaat jeder oestag dan de Zuidwesthoeken. Want ja, die wil natuurlijk altijd de boppenwijzen, die mat maximaal tot die Roneta. Ja. En die levert nou ik weer wat meters in op Akram. Want Akram zei, ja, ik ken hem al lang hoor. Ja. Dan vaar ik hem net voorbij, maar ik maak het gotje wel lietser bij de bovenste tonnen. Ja. De Zuidwest kiest duidelijk voor veiligheid. Want ik moet hem altijd heljen, maar als ik hem niet helje, dan is Akram er van deur. Nou, ik ken hem roem on. Ja. Zullen we een beetje een knikker op? Ja, hij zal hem zield ha. Dus de gong, daar leidt het net aan. Nee hoor, hele hege snelheid. En die compenseert het dan wel weer een beetje. En hier hebben we een ogenvjocht. Ja, dit is het tweede duel, hè? Ja, het, maar luidt al een aardig stukje heger dan het veen.
Heerenveen zielt een beetje heger. Of schrauwer, zat te zien. Maar Ja. Maar die kom ik tegen bij me gooien. Ik denk dat Lauwert hem een beetje zakje lid om Heerenveen. Wat daarin. Wat daarna, nou ja, Nou ja, net de kans. Hij moet vrij draaien en ons mij er draaien. Ja. Dus dan kan je soms beter wat meters inleveren om dichtbij te wezen. Dan moet het onderliggende schip met wasje. Ja. Leidt daar ook nog wat ouds hier? Nou, nee. Nou ja, niet dat ik weet de meestal. Nee. Hier natuurlijk toch een rare situatie. Oh, Die van staan Staveren nog. Ja, nou, dat zou kennen. Nou, bij die heger beroep, protesten. Dat is natuurlijk toch wel wat een toestand van een week. ja, maar als je de jury en de jury bepaalt, dus ik bedoel, hij een beetje fris in de holle binnen hoe je daar onderling in een gemengde gevoelens zou te hebben. Dus ja, had je er vreemd mee omgaan, ja, dan kan je altijd wel ruzie met elkaar krijgen natuurlijk. Maar dit is een uitspraak van de jury, dus die is autonoom, stiet op zichzelf. En je tegenstander zal altijd proberen om er zo goed mogelijk uit te komen, maar ik denk niet dat je dat een tegenstander kwalijk neemt kennen. Daarvoor is het, ik protesteer jet bij de wedstrijd. Voorlopig blijft Ljouwert keurig op plak 3 voor het Heerenveen. Maar blijven ze ook heel dicht bij elkaar zitten. Ja, en misschien beginnen ze aan boord van de Germen van Maan zo starig gewoon toch ook wel een beetje verder te denken als de dij van Joert Alleenig. Want we gaan natuurlijk alleen maar 2 nog en we gaan snits nog om te zielen. Maar we hebben gewoon een kampioenstrijd waar ze op dit stuit goede zaken doen. Wat het zo blijft. En ze zijn zelfs verleden dier al heel verrassend, heel keurig tweede waren in het eindklassement. Maar als we zo finishen als we nou lezen, dan lezen ze mij nog 2 dagen again op nummer 1. En dan zie je morgen misschien toch wel wat anders. Ja, dat wordt het voor hun. Ja, natuurlijk wil je inwezen, want dan heb je voorsprong. Maar het is ontegenzeggelijk, levert dat meer druk op natuurlijk. En Hij zei het juist nog, hij zei wij hoeven nog steeds niks enzovoorts. Maar als je op 1 komt te lezen, nou ja, dat maak je wel. Ze moeten natuurlijk van niks en van niemand iets. Maar ik bedoel, dat is met al die skippen, zei je, dat gaat elke van je plezier, maar je wil alle winnen. En dat moeten hun ik van hunzelf. Daar kennen we ze goed genoeg voor. Dus als je de aanbieding krijgt om te winnen, nou, en als je in stand krijgt dan wel een vrij riante aanbieding, dan kies je het toch wel proberen te verzilveren. Ja, dan wordt oors naar je jongen. Dan wordt misschien oors op je schild bij de start al. Ja, dat is ik zeg altijd, na het eerste kampioenschap, dat vertel ik heel vaak, dan is het mijn vrijheid, blijheid te houden. Want dan moet je altijd op je tellen passen in elke wedstrijd. Na het eerste kampioenschap heb je altijd een probleem. Nou ja. Wils de hele mannen toch keurig voor Grauwbloed. Het gaat Bloed een beetje hetzelfde. We krijgen even terug dat er storingen binnen bij de track en trace. Dus die leidt Dat vermoeden helemaal. leidt er even uit. Ja, net eens de gegevens, maar dan hebben we nou een mooie oorplaatsie. Mooi op zich wel even een oorplaatsie, want ze hebben er een mooie woordspeling bij. Ze proberen de zender ik rein te krijgen. Nou, daar leidt een spoedje om. Dat is hoe het net bad. Grauw om het tonnen. En dan zit Huzem daarna weer boppen. Die had hem behoorlijk versield. Huzem en Jenne Woord. Hoe komt dit? Bakboord, stuurboord. Jenne Woord had voorrang. Maar Jenne Woord moet ik Huzem van het Leo horen. Ja, dit is toch voor Gerard een drege wedstrijd, lijkt het Joert. Ja, in het begin van de wedstrijd kreeg hij er hem heel goed onder praat. Ja. Maar dat heeft toch meer te maken had met een mooie, de goede kant van de baan en een goede winrichting daar blijkbaar. Want echt heel het herinnerde het er niet. Want Grauw is een voorbijkom en hier wint ik niet weer in op Grauw en Huzem komt dichterbij. Huzem doet het heel verstandig. Die gaat direct naar beneden, daar wil geen meters omvaren. Nee. Maar hij weet dat Gerhard hem toch, Jenne Woord hem toch niet voorbij liet op die kant. Dus kiest maar de rechterlijn, dat is altijd de kosten. Dus op dat punt zoals we vroeger al geleerd hebben. Ja. En dat het Huzem uitstekend. De snekerpan sluit om. Nog voor lang war. En dan hebben we het al oer plak 9 en 10. En dan komt er echt wat tekening in het veld. Hebben we toch duidelijk per groepjes op een mar. Nummers 1 en 2, vlak bij elkaar, Zuidwesthoeken en Akkerum. Hier zullen we Ljouwert en Heerenveen mooi bij het stranddeel. En daarachter de Lemmer. Heel mooi op plak 5.
Ja, Jenne Wout en Huzum die ben hoor ik nog wat opziekje. Ja. Huzum zal toch wel proberen, die houdt net geen rekening mee en dan wordt niet klassement. Dus die zal toch nog wel proberen om er voorbij te komen. En zo jij dat vanzelf ik al je onthutsen binnen. Ja, hallo. Dus voor Jenne Wout is het nou van belang om achter Grauw te ploegen. Want dan is het verlies van deze dag al iets mogelijk. Ja, dan wordt dus een keer behind. Ja. Dus die zal zich nou ik wel proberen Huzum van het Liewenhout te houden. En de aandacht op Grauw een beetje te verslappen te letten en Huzum erachter te houden. Dus dat ben dan de gedachte toch meestal een beetje in het... Het ben eigenlijk al een keer wedstrijdjes in een wedstrijd. Ja, zeker. Want dat is maar alleen maar die shield doet heel goed. Maar als de stand uitslag zijn bloed, dan gaat er in het klassement nog een plak achteruit. Ja. Dus ja, wat doe ik hier mooi als ik ontzielend ben, dan ken ik alles of niks. Speel je nou al, in het kader van de laatste dagen op snits. Of ging ik deze uitslag bewaren en dit maar verdedigen. Zodat ik de kans nog iets meer houd of ben ik bang dat ik hier al te volle verlenen en nog een paar aanverslagen probeer te doen. Want ja, wie Lemmerse krijgt toch heel dicht bij het vingen. Ziet hij er al draait dus op een stuitel, maar zien twaan om de bovenste tonnen heen. Dat katje is wel wat groter worden. Ja, maar het heeft heel vaak als die een aanval kiest. Dan je toch in het generaal de discussies een kant van de baan kiezen. Nou, dat is de beste kant. Ja. Lemmer het een poging dient om de midden terug te gaan. Ja, daar is de wind dan niet zo gunstig. Maar je hoopt dat er even de wind zich even oorgedraagt als gemiddeld wordt de hele dag. En dat het gatje achter jou dan groot genoeg is dan weer eens een poging. Maar ja, dus juist het keer weer, het is de hele tijd dezelfde slagenmaatje. Vooral deze slag, hè. Hier is geen ien hast hij er al afwikt. Het is heel jammer dat het heel weinig dient, maar die rare boeitjes die er wel markeren, die moeten eigenlijk wat beter lined worden, zodat de slagen niet in 2 keer helpen worden kunnen. De kerst het de wedstrijdveld hebben wat sneller maatje, zodat iedereen gedwongen wordt om een extra slag te maken en dan krijg je een volle interessantere wedstrijd. Ja. En om de boeien heen mee voldoende rom te hebben, maar dan kan je in de midden van zo'n wedstrijdveld kan je wel wat een taai inlezen, zodat niemand in 2 slagen die boei hellen kan. Maar er wordt heel weinig bediend. Schofperioliden hebben wat gele boeien erbij betocht als SKS zijn en dan koest daar een extra hindernis van maatje. Want dat verliezen van die rede boeitjes, dat wie dan te arbeidsintensief, omdat er mensen volle van. Nou, daar hebben we het maar betocht. Dan pakken wat gele boeien bij, creëren een extra hindernis. Daar is toen wel eens gebruik van maken, maar daar werd nou ook helemaal geen gebruik meer van maken. Dat is eigenlijk wel heel jammer. Want, nou ja, het ontwikkelt zich weer op dezelfde manier als de dagen hiervoor. En dat hoeft niet. Nee. Ik zei de gele boetjes. Meestal nog op de snelle wedstrijders. De Veenhoop leiden ze. En daar wie het hele wien. Dus Ja, daar die hier Grauw net zo ken volle doel. Daar heeft helemaal geen enkele zin. Nee, dat is jammer. Maar daar proberen ze in ieder geval wat meer te doen. Ja. Dat moesten dan ik weer naar aan. Ja. Maar je kerst ze heel goed gebruiken. Dan dacht je, de Zuidwestenwind die hebben hier wel gauw. Dus een wedstrijdcomité weet ik ongeveer wel hoe die baan zich dan ontwikkelt en hoe de wedstrijd zich ontwikkelt. Dus een kerst, maar die rode boeitjes in combinatie met die gele boei en kerst er wat aan doen om terug die slagen wat korter te houden. Dus er meer verwikkelingen binnen, terug dat het interessanter wordt om naar te zien. Maar ik kom te zien. Zeker, en dat hier met de passie door die gate. Een gatebaan, nou dus juist nou ik dat nummers 2, 3 of jou, die kan heel makkelijk de rest van het veld verdedigen. Als je een gate hebt, dan gaat het veld volle meer een kant kiezen. En dan wordt het voor de nummers 1, 2 en 3 vol ingewikkelder om die posities vast te houden. Want met deze wien en met hoe de wienrichting, hoe die over de baan stiert, hier je dus een hele mooie gate erin kennen. Ja, de wien is hanteerbaar, het is niet gevaarlijk. En er is constant aan de kant van het veld, hier is bevolkt hand en hier de wisselingen volle groter worden. En de wind wordt toch weer door hier natuurlijk al. Je het eerst een keer een sleep staat. Ja, dat gaat ook wel. Dat gaat dan ik wel weer heel nu. Dat er dan ik een gate en een sleep staat. Alles op je dag. Dat is niet te verwerken. Huzum. Ja, een mooie dingen. Ik al deze week. Ik al mindere prestaties. Van tevoren al waar er nog wat meer van verwachten. Ik zei alleen maar hoi toen ik hem tipte als kampioenskandidaat. Ja. Krekkerzaker hem trouwens. Ja. Er waren toen scootjes die helemaal net zichtbaar waren. Krekkers Leeuwen die in deze 14 dagen plotseling weer helemaal naar voren komen. En Akerem en Huzum waren eigenlijk doodgezette kampioenskandidaten. Samen met de gevestigde orde natuurlijk. Werd hun ondertussen niks bij jaren. Maar ja, liet het nou een beetje zitten. Ja, dan zag je toch dat in zo'n kampioensreeks weer hele oren omstandigheden, soms oren druk. Hè?
Dat is die druk en de omstandigheden, dus het spel eromheen. Het is ook wat langer, hè, zo'n weekend. Ja. Was het 2 wedstrijdjes. Ja, al dat soort zaken die spelen een rol. Hè? Hoe fit blijven, hoe is de sfeer binnen de ploeg naar aanleiding van overwinningen of teleurstellingen. Hoe ga je daar al mee om? Jennewoord, die zie ik het toch door een val. Klapt achter Grauwwaai, maar die hier ik al een scootje deun achter hem. Maar dat gotje is een beetje groter worden. Dat wie Huzumse krijgt, maar die is waarschijnlijk ik al voor het klapt, Huzum. Vandaar dat Jennewoord, nou ik, ja, wat doe je dan? Maar doe je een kwartklapje of doe je het nou eens even extreem? Hè? Want je kan hem ik zo heel terugzetten. Ja, dat is maar krijg hoe we krijgen zijn van wat voor perspectief zus je erin. Ja. En hoe gaan ze nou deze wedstrijd uitzielen en de volgende in? Gaan we nou al helemaal erop houden om Grauw er toch weer achter te krijgen? Dan ben we tevreden met dit puntverlies. En gaan we morgen, wanneer het een nieuwe kansen binnen en een nieuwe staat, proberen we dan het gat weer wat groter te maken ten voordeel van uzelf. Ja, hoe wordt er op zijn skip toch op het achterdek? Dat is, en dat krijgt Jenny in de slagen. Ja. Ik denk dat ze hem nou gewoon puur doen omdat Huzum fut is. En ze willen niet hebben dat er iemand tussen hun en Grauw komt. Nee. De 7 wolden, zeggen we. Want ja, hoeveel ben we in de wedstrijd? Hoe lang wordt er je terugzield op de lemmer? Het is intussen 20 voor fjouweren. Ik zou me voorstellen kennen dat er al wat oerlis is van nou, wanneer zullen we er een finish in gooien? Dat kan net gauw genoeg voor deze bemanning. Auke de Groot, maar het Staverse scootje leidt al de hele wedstrijd op in. Had een mooi gotje met de nummer 2, Akrum. En wat kunnen ze het broeken? Een succesje in hun titelstrijd. Maar laten we eens even een virtuele tussenstand hebben. Want op het stuit leidt mij 32,4 punten. Jereveen op nummer 1. 34,9 Jennewoord op het tweede plak. Nou hak het even over de totaalklassement. Op het derde plak 34,8 Grauw. Maar Akrum komt op 38 punten. En die is dan ik heel dan met z'n 4 meer van die man nou. En we gaan nog 2 wedstrijden te gaan. Dat wordt interessant. Ja. Nou, het zou mooi zijn als Akrum de vorm van deze dag beet horen kan. Want dan doet het eigenlijk wel zo. Als dat traditioneel altijd deuren, dan ben je niet de eerste week onverslaan, maar de tweede week een zakje zijn voeten. Maar soms het nou zo aan. Dat zou ik het nou van wezen. Dan is die de hele 2 weken of 10 dagen nou haast onzichtbaar west. Nooit een keer op het podium heb ik volgens mij nog binnen aan het west. Dan mag we even in de boekjes zien, maar ik kan het me net herinneren deze weken. En, in elk geval ben ze een aantal jaren al titelkandidaat West. Ja. En dan versmeerten ze het in die laatste dagen vaak. Ja. Hè? Ja. En daar balen ze zelf ook allemaal van. Ja, dus je bent in therapie geweest misschien. Wist je het? En misschien weer de spanning eraan en gaat het dan beter. Ja, je weet het niet. Hoe wij terugkrijgen dat bij finish, bij boei nummer 2 de finish erin komt. Dat betekent nog een keer op een del. En dan... ja, dan wordt ze graag naar de finish dan. De Bitstrom wil het dan een kwarte finish erin lijn. Vlak van het publiek. Ja, even boven de onderste boei zeker. Ja. Dan binnen we. Het al. Dat is dan wel traditioneel. Ja. Dat is trouwens ook een hele mooie traditie. Hè? Maar dat je dan die hele wal daar applaudisseren, jongen en jaren. Dat maakt ik als had je varen, maar dat ik een genot wijze van hem, toch? Ja, zeker. Nee, maar dat is natuurlijk, dat is een stukje van het charme van het scootziel natuurlijk. Dat is afvallen mensen enthousiast op binnen. En dat je dit op die manier ik mooi nemen kan in de spanning van die wedstrijd, ja, dat is natuurlijk fantastisch. Dat is het hele mooie. Ik zit nou zelf te zien natuurlijk van de kant. Dat is een hele hoge ervaring. Nou, zeggen we even. Huzum. Ken Huzum voor Jennewoordel. Ja, die luchthoorn zit net op Jennewoord. Die had op bakboord, maar het is Huzum. Jennewoord krijgt er even niet in. Huzum die Jennewoord voorbij is. Dan wordt het tussenklassement weer oors. Dan wordt het klassement weer oors. Dat zullen we straks even zien. Maar ze matten natuurlijk nog een keer straks op bakboord op die tonnen. Nou, Jennewoord stuurt, maar het is straks Huzum die als eerste op bakboord op die tonnen komt. Dus die liet het je toch een tikje uit te delen. Ja, als je hier een batterie erop vangen kan. Ja. Nou ben je eigenlijk te let. Want hij leidt wel Safir voor dat hij wel vrij op bakboord lezen kan. Dus hij mag het initiatief nemen. Huzum. Ja. Misschien ziet ze direct wat te vier vooral. Het is natuurlijk
Nou, Inzong de beelden. Ja, Huzum komt ook wel mooi dicht bij Grauw weer. Ja. Dit is echt in het voordeel van Grauw. Ja, Want die rint dan weer in op Jennewaard. ja. En dan kropt het nog meer in. Waar ik Ja, het wordt steeds leuker voor ons. Laat ze nog maar even zillen, want dat wordt heel diep mooier. Dat wordt heel diep mooier, ja. Ja. Ja, Huzum die draait als de gesmeerde bliksem en hij leidt vol op bakboord en het is clear. Ja, want het scheelt maar minder dan een punt. 34,9 Jennewaard, 34,8. Ja, en dan zo Grauw nog een tweede plakje schouwen in plak van Jennewaard. Jennewaard is achter de stekenpan ondertussen. Oh, Hey, zullen ze even hey, horen, dan wordt hey, het hey. weer ons. We kunnen ontrekken in Blauw elke. Ja, Jennewaard had hier Jongen, problemen. jongen. Die shut hier een hele mooie slag. Wat ze misschien zelfs toch helemaal misleren. hij is er toch om in de aanval te gaan. En wappert er ook een vlagje daar bij Jennewaard. Ja, Er zit een protestvlagen. We zullen maar net speculeren. Nee, het is toch hier in de buurt geweest? Nou Het moet wel, want hij is hier En hoor, dan wie het misschien Huzum dat net koe, maar ja. wij hebben maar wie- 4 camera's dat- en de maar is grut. Ja. Dus wij kennen nooit alles filmpje. Maar ik als zo dat die bakbestuurssituatie met Huzum zou geweest wezen, dan is het natuurlijk wel jammer dat je deze energie inzet in deze fase van de strijd. Want dat het helemaal geen schakelt Huzum misschien nu terug op protest, maar ja, wat hij daar hoor. Als jij nou wat zijn. Hè? Ja, wij speculeren vanzelfs. Misschien Ja, dat ben Maar ik. die valt natuurlijk wel uit het dagklassement dan wel. hè, Als Ja. dus dat scheelt wel. Ja, Dan ging Ja. je beter maar draaien en dan op die manier onder controle houden. Ja. Maar, maar goed, ja, maar goed. protest is protest Ja, natuurlijk. ja, clear, helder. Als je iets net reglementairs doet, dan... Maar dat wie niet te zien, Roman. Vanuit dus perspectief Nee. niet. Maar goed, de perspectief zien op televisie valt soms uit, die jipte. Dus misschien is het krapper geweest dat het lieken, maar er lieken niks aan de hand in ieder geval. Koprenner Jennewaard, Jere Joert dus, die gaat mij de beelden bleert. Die zakt Jere van 8 naar 10 waarom in de eindfase van de wedstrijd. En zocht dat de concurrentie voor haar zit. En dat de volgorde van het podium staat die er Joert wie helemaal oer de kop gaat. Het maakt het kampioenschap interessanter, spannender. En het maakt het alleen maar dat wij de laatste 2 dagen nog meer op het puntje van een stoel zitten. Om te zien waar het hier de titel griept. Ja. Willen we nou toch terugkrijgen dat de finish net bij het strand is. Oh. Maar bij boeiterijen. En dat betekent wat verder voort voor het publiek. Maar ja, voor de wedstrijd interessanter. Ja, het is, voor de wedstrijd is het interessanter en ik eerlijker. Dus wat dat betreft, alle lof. Ik snap zo'n bol dat ze de verkiezen bij het publiek te vinden zien. Want dat ziet er inderdaad prachtig uit, die massaliteit van die sound die erop aankomt. Maar het is voor de wedstrijd eerlijker om bij een merkteken te finishen. Ja, en ze kunnen altijd de ere rond er even langs zullen, toch? Dat is meestal wel het gebruik. Als hè? we dat nou even doorhalen, dat nou even afpraten. Want dat is voor het publiek Ja. prachtig natuurlijk. Om even heel dichtbij die scootjes Ja, en jouw favoriet nog even om te moedigen. ik doe dat de laatste jaar niet altijd. Maar in het begin van mijn carrière wie ik altijd zo met mezelf bezig vier ik het wel eens. Bij deze nog steeds mijn excuus aan het publiek. Nou, dat is wat je zegt. Maar ja, het laatste jaar. En als je het dan dus en daar heeft er eigen voor, dan is het ook prachtig om die reacties van het publiek in ontvangst te nemen. Niels, wij even naar de track en trace schakelen om even te zien wat de protestsituatie weer daar is. Jennewaard, daar is Huzum, ja, het is natuurlijk altijd moeilijk. Hij wiekt wat van de lijn. Oh, liekt het. Maar het streepje achter Jennewaard is net te zien. Daar zou hij dan west hebben. Dat Jennewaard vond dat Huzum er net voor de elke. Het is moeilijk te zien. Maar ik net broekt worden, heb ik begrepen. De track and trace wiels dat Ja, net als bewijsmiddel. Nee. terug. Toen maar de hegerieën wel, maar de Silrieën wel even neemt waar dat ze de beelden bezoen hierden en de track and trace Oké. van Omroep Friesland. Maar Nou, je kent het net vergelijken bij gelijks, hè, maar een WK voetbal in Wiels hier even. Nee. de finish. De finishvlaggen hang je zorgen op de 7 wolden. Maar nog even om dat verhaal uit te maken. Als je in een voetbalstadion zit en dan hang je 45 camera's. En er zit een groep scheidsrechters voor een scherm. En dan kun je uit alle hoeken. En zelfs dan binnen dan wel een heel
protte camera's die net op de goede hoeken staan, dan kun je natuurlijk maar één camera op het wetter nooit daar een oordeel aan hangen. Dat bestaat niet. Hey, en het is ook zo, hè, daar ontstaat op de lange duur toch al die moderne middelen en ik wat verwarring hoor. Op het wetter is er gewoon een reglement. En iedereen is in principe zijn eigen scheidsrechter. En als je trouwens burn, zielers, net maar met kan kennen, dan gaat pas de jury in werking. En als er in het normale dagelijks verkeer een probleem is met die burgerman of die burgervrouw, dan probeer je dat onderling op te lossen. Lukt dat niet, omdat de verschillen van mening te groot zijn, dan ga je naar de rechter. En zo moet je dat Jerk zijn. En dus om er steeds meer middelen erin te stoppen om rug en onrug maar te vergelijken, ja, dat lost volgens mij helemaal niet meer op. En dat maakt het ik minder leuk. Dus dat voetbal leek de discussie bloedt toch. En alleen dat het is een oorsoort discussie. Maar ik nou maar de VAR, de virtuele scheidsrechter. Ja, ik weet niet. Ik hou die discussie maar. Dus ik stek je van de schermen. Die ene keer hij ook de lok en de andere keer hij pech. Dat jij er gewoon bij. Nou, daar jaren we weer de traditionele man. Ja, sorry, ik ben wat op leeftijd staan hoor. Wij zijn zelf nog euforisch dat we hier erbij wijzen mochten. Een sleepstart in Lemmer. Nou, voor u is die traditie al een heel stuk weer opschoot. Ja. Nou. Maar wij zijn onderwijs nooit de finish. Voor de 7 volgende startkotter is het Exin Thuiswetter. Dat is het wedstrijdskip van de plaatselijke zielvereniging. De 7 volgen. Daar is de finishvlagen erop. Het is commissie Ljouwert die deze wedstrijd organiseert. En de nummers 1, 2, 3 en 4 liek je tevreden met hun plakje te wezen. Want Zuidwesthoek is als eerste om de onderste ton het kruisrak in gang. Tweede plakje Akrum. Derde plakje Ljouwert. En 4 het Veen. Nou ja, en alleen maar toch heel netjes op Thuiswetter. Nee, een 5e plak. Ja. Roem voor die groep daarachter mij. De hele mannen. Maar ik nog maar Grauw, Huzum en Snitster vlak achter. Ja. Daar zou misschien nog wat in zitten kunnen voor Grauw. Als hij de hele mannen nog snippen kan. Ja. Want dan verliest hij wat minder op het Jereveen. Ja. En dan krijgen we weer een eindstand. Ja, dat zou heel mooi zijn voor Grauw. Dat is het enige wat er nog goed voor hen in zit. Ja. Maar de halve maand die past de hele tijd goed al op. Ik denk dat net wordt. Dus juist ik dat die groep heel dicht bij elkaar bloedt. Ze wisselen onderkomen wat, maar ze komen er niet echt uit. Grauw komt er niet echt uit, zeg maar, uit die groep bij. Nee. Dus ze houden elkaar wel heel erg bij. Ja, dat had ik waarschijnlijk met een maatje bij de wingrichting over de baan. Maar ze hebben heel weinig onderlinge verschil in snelheid. Dat is heel mooi om te zien. Het zit echt in die eerste kruisraken en de start. Daar willen de verschillen echt maken. En is het nou... we zitten nog net aan 4 uur daar. Gaan ze nog een rondje zielen kennen? Of denk je van nou, het is zo wel mooi geweest? Nou ja, het kan. Hè, maar ik bedoel, dus juist wat er gebeurt, weinig meer. Dus voor het spektakel, hoe is het net met het aan? We weten al dat Zuidwest ook het winnen zal. En ja, laten we eerlijk zijn, dat is gewoon zo. Dus nou ja, ik zit wel eens vaker, misschien moet je er wel eens in de takken en dat je in bepaalde dagen, op bepaalde banen, maar in bepaalde windrichting, want dat kan je dan ook nog variëren laten. Dat je zegt van nou de windrichting is in dit plak nou zo, dat het is beter om 2 korte wedstrijden te varen, dan hebben we wat een attractiever verhaal. Ja, 2 keer een uur is ook mooi hè? Ja, maar nou ben de achterste, die ben de hele dag kansloos en de voorste die zit de hele dag wat te verdedigen. En als je 2 keer de start heeft, dan zoen je een begin met match kennen. Dus ik ben wel ouderwets, Elke. Maar ik ben niet zo heel erg ouderwets. Ik vind dit een hele goede verordening, Douwe. Die ik die helemaal in mooi. Ik denk dat dan de nog dus betere zielers nog meer naar voren komen. Ja. Wilse Auker de Groot van de Zuidwesthoeken, de kotter en daarbij ik de finishlijn in het zicht had. De reerde bal aan de rechterkant en de kotter aan de andere kant. Daar maakt hij tussen terug. Of misschien laat er nog wel een bal iets verderop, denk ik wel, want het gatje is heel iets. Maar ja, hij zat tussen de boei en ze jouwen het gewoon. Hij maakt het zijn laatste slag. Ze zullen tussen de bopperste tonnen en de startkorter en derde boei terugmatten. Net in verzinnen. Die mij ik wel zo aan. Ja, maar ik wel. Ja. En dan ben je sound fjordje met de hele wedstrijd. En dan ben je helemaal blind. Ja. Ja. Dit is mooi voor Auke de Groot. Ja, schitterend.
En de camera zit er al bovenop vanzelfs, want daar in de hand omheen. De winst hier op Lemmer in Git naar de Zuidwesthoeken. Ze staan 10 in het klassement. Wie een 1 keer vierde west op wat zijn. En nou dus de eerste dijtitel voor de Zuidwesthoeken van Meta Woon in een legendarische wedstrijd. Op nummer 1 in de sleep en ik op nummer 1 oer de streek. Akrum. Ik een hele mooie wedstrijd. Hij is wat opschoot, Joet. En dat ik weer mooi voor het klassement. Er zijn natuurlijk nog wel treien voor hem, maar hij zit nog maar 3 puntjes straks achter de nummer 3. Zo. Ja, dat wordt smullen. Daar gaat Akrum door de lijn. Ja, nou. Meestal is het zo dat gedurende het kampioenschap vallen er steeds meer kandidaten aan, maar er komen nou steeds meer. Ja. En achterop wie ze blieder dan voor op Satosjen, maar Ja. het is soms ik de concentratie gaat gewoon dan ik nog even terug. Hè. Dat is ja. Ljouwert op ek nummer de hand omheen, want die worden hier treden zielen toch weer heel keurig naar het podium. Naar die off-day van Juster, naar dat 14e plak. En daar is Jereveen ook al. Dus die ziet er toch nog redelijk deun op. Maar het Veen, die wordt vierde en wij jaren even begeertje. Maar ik ben een beetje weird, maar het maakt het net zo vreselijk voluit. Het is wat een aparte positie om te praten, Auke, maar wat ben je blij? Ja, wij zijn hartstikke blij. We hadden net verwachten dat wij het zo lang volhouden konden. Maar ja, het is knap slagen. We hebben waarschijnlijk voor mij dat we staan houden in ieder geval. Dat we mooi doen kunnen. En het is echt zuiver de start. En dan, ja, dan best eruit. En dan... ja. En ja, wij hebben hartstikke mooi schild van de media. Dus die een pracht. Je hebt een prachtig schild en die broer die kwam, ze krijgt even bij die. Ik zeg een paar trintjes in 9. Ja. Ja, dat heeft toch zulke dagen. Dat zal bij mij straks ook gebeuren, maar ja, wij, ja. Het is moeilijk om te schreeuwen wat voor gevoel wij daarbij hebben, maar ja, dat is geweldig. Ja, vanzelfs komt dan Hoyt even in gedachten, maar het is ik al lang lien dat je mijn eerste plakje bezield hebben. Ja, dat volgens mij weer de laatste keer dat we een keer in wat zijn en een inhaalwedstrijd aan het hebben. En daar, ja, toen ging ik het eerst in de winstschifting ben we toen van 12 ingezield en ja, toen, dat is de laatste keer denk ik. Ja. Ja, nou je hebt het misschien wel aan het lawaai hier om je heen. Hoe blij dat ze hier binnen. Polonaise gaat nou oer het scootje. Echt weer. Een Polonaise op het scootje. Ik heb het nog nooit zien. Het past alle keer in een unieke dag hier op een Lemmer. Want we zien alle keer dingen die we nog nooit eerder zien hebben. Maar paard het in de gebeurt gangen. alle keer. Ja, Polonaise op het schip, prachtig. Wielst Albert Visser van de Lemmer als nummer 4 weer oer de streekkaam is. Zullen we de finish Bij de Zuidwest gaan ze al hinder om horen. hele meunen. Schitterend. Nou, ze hadden er jocht op de man. Ja, heerlijk. Klaas Westerik zielt naar plak nummer 6 hier op Lemmerien. De hele meunen. Een hele mooie wedstrijd, Silt. Ja. Keurig, Heel gedegen. gedegen. En daar, wat gebeurt daar? Grauw. Zit de hele wedstrijd al achter de hele mannen. Blijft hij daar ik zitten op het zonde plakje? Ja. Ja, hè? Ja. Douwe Visser van Grauw houdt de skeer behind wat betreft de positie ten opzichte van het Jereveen. Maar doet goede zaken naar Jenne Waterta. Want daar zit er voor. Blijft dat 2 plakken of Maar- wordt dat 1 plak? Hoe komt het maar Jennewoord? Oer stuurboord, op de tonnen, Huzum, oer bakboord. En daarachter Jappie Visser, want die ziet er ik nog tussen. Weer is het erop, weer is het erop. Maar ja. En Huzum mag gewoon trofvaren natuurlijk. Maar ze zijn wel op die toestag. Ja, hij doet natuurlijk alles om voor zijn kampioen. Dit is toch prachtig, Jer. Ja. En nou een opschitter van Huzum om maar als eerste die kop op de lijn te krijgen. En Snits? Ja, en Snits erachter wel. Dus Jenne Woord had Snits wel weer te pakken. Maar die gaat Nee. de Trodewien. Maar Jenne Woord mooi dan net Trodewien. Eerder er terug, Jenne Woord. En had er... Dan had er toch een plakje won nog. Maar hij hindert...
in feite hinderde Jappie Visser ik nog. Ik zie ook de oren finishtonnen net. Is dat liedje tonnetje? Nee, dat is tussen die aan de linkerkant de En de boei en die stadkotter. reders en die redentonnen daar die voor de stadkotter lag. Nou, we zorgen dat in de uitslagen maar 2 seconden verschil Huzum nog correct voor Jenne Woord rekken is. Maar dat Jenne Woord toch nog weer Jappie Visser. Dus toch wat is keer behind haar. De vlaggen in het wand ga ik even net zien bij Jenne Woord dat die Nee. er nog in hong. Nee, ik niet zo. Nee, Zij net volgens mij. Ja. Gaan ze die eruit hellen. Er zit wel wat reeds bij, maar dat binnen de shirtjes. Dat ben je zelf. Ja. Ja, Dus, nou, Kijk dat je in de camera zit aan de verkeerde kant, maar het lijkt het nog wat te wappering daar. Ja. We zien het zo net. Maar je het niet goed. we zullen het net goed. Nou, jij het straks nog wel. Maar Nou, dit kan dan echt wel eens een heel cruciaal puntje wezen. Ja, ik zit nogmaals, we weten echt niet waar het om gaat. Maar hij is onderdeel van het kampioenschap en er zit heel kort bij. Dus ja, elke situatie rondom protesten wordt interessant natuurlijk. Maar ik vond vreemd dat Snits achter Huzum langs ging eigenlijk. Want Snits lag op bakboord. ja, Dus, en Huzum draait hem er wel in. En dientengevallig is hij achter Jenne Woord terug te komen. Maar Jaapje zal net protesteren, maar dat komt volgens mij ook niet. Gaat er weer Hij- een tafelgesprekje met hij, denk ik. Ja, hij doet hier precies hetzelfde oplossen, ja, want die weer precies samen. Maar Ja? formeel, ja. Jenne Woord die wegen alles. En ja, die mat ik wat wegen natuurlijk. Ja. Ja, hoe verder dat grauw bij een mooi rent, dus dan krijg je toch wel een oren beslissingen neemt staan. Hè? Zolang het dicht bij elkaar bloest, dan bloest nog wat op zee varen. Maar als je gauw wat een van beide bij elkaar mooi rent, ja, dan kies je toch extremere beslissingen maken. En dat koest op de finish mooi zien. Want Gerrit Pietersma is wel de verliezer van de dag als het naar het klassement jost. Ja. Nou, ze binnen haast al hier binnen nou. We zullen jouweren nou door de finish. Haast ook even een stantie, of mag ik het even voorlezen, Freek? Dat was het keurig in de hand. Dus, Ja. de eerste trein weet ik wel. Zuidwesthoek, Akkerum en Ljouwert. Jereveen nog krek op 4 en Lemmer op 5. En nevens mij wie de hele mannen keurig zesde grauw zonde. En daarna wordt het een beetje twijfelachtig, want wij lijnen net mooi op die lijnen. Want het weer een Huzum en Jennewoord en Sneek die het daar ongeveer tegelijk aankwam. En wij konden net precies zien waar het eerst de neus erdoor heen drukte. Dobel? Nee, dan, ja, nou, als je een hele goede eigen, hè, dat weet iedereen. Hè, maar Transponder, hè? ik broek toch even de track en tracer hierbij. En dat is, die houdt het op 2 seconden exact om de computers van alle kanten berekenen. En dan is het toch Huzum die op een 8e plakje, dus al 2 seconden voor Jenne Woord. Jenne Woord hem er nog correct ertussen pikte. Dat ging ten koste van Jappie Visser van Snits. Die wordt ziende, 11e Langwaar, 12e Woord zijn, jouw retretje en Jeroen Pietersma van Drachten op de 14e plak. En je ziet het nou ook even mooi in beeld, wat ik al je vertel. Dan ga je de hele middag hier op een marlijn en dan verlies je op 2 seconden een positie op de finish. Ja, het is cricket Tour de France. Ja, Nou, en dan nog een keer even de virtuele stand. Er zit een beetje een verschil in, maar denk ik, wat ik zo correct voorlees, omdat ja, Jenne wordt dan nog weer een plakje erbij pakte, maar ik weet net helemaal, dat misschien krijgen we straks nog even de exacte, maar als het nou liek het, is Veen, de nieuwe koprenner, met 32,8 punten. Grauw doet goede zaken ten opzichte van Jenne Woord, want die gaat Jenne Woord voorbij, 34,8 punten. En dan is het even de vraag als Jenne Woord 34,9 krijgt of 26,9. Dat is nog even maar ze binnen op een 10e of 1/10 achter Grauw in elk geval. En dan is Akkerum daar ik al. Ik hier 36,9 van Jenne Woord en 38 punten voor Akkerum. Dat is er vlakbij. Lemmer schoot er ik wat dichterbij, maar dat kortje is ietsje groter. Dat is dan 41. Nou, voor de rest hoeven we net met mooi skippenrekken te houden voor het kampioenschap. Dus nou ja, we hier een top 3. We gaan nou weer een top 4 eigenlijk. Die alle keer nog kans meidje op het podium. Misschien niet alle keer meer op 1, maar wel op het podium. Ja, dat kan Ja, want als je voor even het podium, ja, dan hoe meer kandidaten, hoe moeilijker het wordt natuurlijk. Maar dan had Lemmer 40, Ljouwert 40,7. Nou, die zon je er nog bij rekenen kennen. Huzum had 50. Nou, die zal het nooit meer redden om ik nog op het podium te komen. Dus spanning alom in het klassement van de SKS 2018.
Nou, je mag dus alle keer Mike en Nietzsche kennen van een unieke midje scootjesielen op Lemmer. Dit weer de Lemmer 1. Morgen is de hele vloot hier weer te zien. Dan skippen we de sleepstart. Dan moeten we gewoon starten. Alles weer bij het oude. En dan zien we zien dat het spannende kampioenschap weer een mooi vervolg krijgen kan. Nog 2 dagen te gaan. Joer ben we klaar hier. Dank Douwe Visser van Snits voor de zaakkundige bijval bij u. Elke en ik zei ze graag ontmoeten op de Lemmer 2.